Goeiejoen en van harte welkom bij de derde vierleerwedstrijd van dit seizoen in het Heidenskip. De buien waaien gelukkig voornamelijk om het Heidenskip heen. En dat betekent dat er een jong leerd worden kan. Vanmiddag is de tweede klasse leerparij West. Daar gaat de winst naar Aangehulder verrassend met 18,18 meter. Arne Ganema werd der tweede met Santjen 90. En Bart Helmholt die pakte een tweede prijsje met Santjen 36. Het is wel zo dat de organisatie rekening houdt met het waar in die zin dat er mogelijk wel buien komen kunnen. En daarom wordt de wedstrijd een beetje oors verleerd als gebroekelijk. Namelijk alle deelnemers die mij 2 keer springen eerst. En daarna zorgen ze, als het dan nog steeds droeg is, dat er een eventuele treddensprong nog volgen kan. En eventueel ook nog finales. Dus net zoals gebroekelijk. De eerste deel van de lijst alle keer 3 keer springen en dan de tweede deel van de lijst. Nee, nou iedereen achter elkaar gewoon 2 keer liepen. En daarna is zien hoe het warm houdt. Allemaal van harte welkom hier op de Vierenbakken Duitsen hier in het Heidenskip. Fijn dat u allemaal hier weer aanwezig bent. Ik ga jullie even stiepen van een leerper die van de middag al in actie geweest is. Oud-Fries kampioen bij de jongens, Wisse Broekstra. Ja, Wisse, daar moest vanmiddag al springen, want daar wist dit hier tweede klasser. Daar leefst intussen al in de Friese leiderstrui, maar daar haast een hier missen matten. Wat wie er ook alweer aan de hand. Nou, dat kwam dat ik mijn polsie brutsen, maar ik ben over de haast met de fiets. En die kreeg het botsie wat je net hier moet breken. En toen we mijn hele seizoen in één klap voorbij. Dus dat wil balen toen. Ja, dat weer vandaag bijzonder balen, want dat was natuurlijk een van de favorieten. En dat betekent wel dat een heel jong seizoen kwijt bent. Dat kerst ik net maar inhalen natuurlijk. Nee, ik hier dat hier daarvoor, ik hier een doelstelling hoe 2 hier. En dat is dan in één klap voorbij. Dus ik heb er een hele hoop in wie dat God het dicht ziet. En ik hoop dat het dit in het slaagt. De afstand inhelling. Ja, het goede nieuws is dat Hast in elk geval nog een hier in de jongens. En als het alle keer gaat zoals ik denk, dan kan het wel eens zo wezen dat het oren weekend na het weekend weer de eerste klasse best. Maar dan hebben we 4 wedstrijden aan. Dan zou dit toch in het klassement weer net maar in de top. Ja, ik sta nu nummer 1 en ik denk wel dat ik aan naar de wedstrijd moet pas promoveer. Nee, dat is wel het doel. En wat had je nog meer voor doel? Want daar kennen het, dan is het ambitieus. Dan had de polstok al een heel vier staan. Wat is die eerstkomende doel qua afstand? Ja, eerst probeer ik een IPR te springen. Zo. En, ja, terecht zei het zo, want dit weer Germ Terpstra van die vereniging in Weensum. Dat is een jongeman die het bijzonder opdreven is ontnoten dit seizoen. Want hij begon dit seizoen met een PR van 14,47. In Burgum ging daar al haast oral meter bij, dat dik over de 16. En intussen is zijn PR opgeschroeven tot, ik dacht 16,44 al. Ja, dat sprong er snel baas in de finale. Ja, dus dat is, ik kan wel zeggen, hij is nog maar 14 hier. Maar dit is wel een jonkje waar een heel stuk progressie in zit. Hè? Ja, hij is gedreven, hij is altijd trainen, dus dat mag ik wel. En een mooie stijl, want het is nog een licht mansje, maar hij gliert het omheen en hij laat zien dat hij toch wel het nodige talent had. Ja, hij is leuk om naar te zien. En bij de meisjes topklasse dus Manon Koer. Nou, dat is mooi dat er in Weensum de Oranje gelukkig weer wat talent opkomt. Het had even een beetje rustig geweest bij de vereniging, maar er is wat verloren volgens mij. Want er komen heel iets meer goede jeugdige leppers uit Weensum. Ja, als ze wat een oren insteek bij Weensum dienen, volle meer in de regio promotie maken voor de sport en dat het wil vertutten. Dit zijn indicatielijnen. Inger Haanstra springt de thuiswedstrijd hier in het Heidenskip. Maar die zal in haar eerste sprong te wetter matten. Maar klimt toch de stok
een beetje scheef blijkbaar, waardoor ze inderdaad een beetje... Ja, de wien die is in verhouding tot van de midden een licht beetje minder hut, had ik het idee. Maar vanmiddag heen de lepers hem, maar je hem behoorlijke windboosters van de zijkant en dat leert net makkelijk, hè? Nee, dat je wat heger kwam en dan ben je direct voort door de wien. En daar hebben we een oud-gediende Alwin Vonk. De derde in die... Ek een oud jongenskampioen, juniorenkampioen. Vliegen hier wat rustiger rond in, maar die begint ek zien seizoen hier met een wiersprong. 16,62 meter. Wat gaat Wietse doen in zijn eerste sprong? Wietse Steensma. Beetje wild, beetje scheef. Ja, dat is op papier een van die concurrenten, hè? Ja, als ik een goede springer, vol talent, klinkt makkelijk. Dus ja, die ken ik wel door de 18 heen. Wietse Steensma en Douwe Abma, die hebben de prijzen. Dus hadden we dan toch even bij de jongenscategorie blijven. Wat denk je dat er aan het einde van dit seizoen, dit kwart seizoen nodig is om Fries kampioen te worden? Ik spreek dus inderdaad over ja, ik weet niet. Ja, een goede afstand hier. En ik denk dat iedereen haast wel lekker in het seizoen zit. Dus dat we haast dat ik promoveerd ben en dat we haast wel een leuke categorie hebben. Maar we hebben die al wel goede uitzichters herkennen. Ik zeg bij een concurrent in Holland dat daar al een jongetje meter west is. Nou, dat ben behoorlijk afstand. Ja, ik heb de sprong jongens, ze zeggen netjes uit. Maar wat hun denken en ik heb wel hier ook wel. Want wat is die eigen persoonlijke record? 18 meter draaien, dus dat is nog een aardighandje naar een jongetje meter. Nou, dat gaat er ook een keer steeds, of niet? Nou, ja, ik hoop het al. Het zit er wel dik in. Is dan de volgende bij de meisjes. Kleer bij de famkes stiet Berber de Vries Mantgem. En ook die had de polstok te ver in het water, althans die komt lang net over het derde punt. Even een dikke wienpoest. En dan hebben ze toch nog wel wat last van die wien, vrees ik inderdaad. Want die zit een beetje skien van voren. En hoe lichter je bent, hoe meer last je ervan hebt vaak, hè? Ja, dan is start vaak de baas. En vooral bij meisjes en jongens zijn soms nog wel lichtgewichten. Dan kun je daar echt wel last van. Dan staat Pieterik Westra daar Kleer bij de vrouwen, maar op de vierde bata zorgen we al Bouke de Jong van Parageer. Ongeveer alweer neerzet. Hier komt Bouke de Jong uit Paraga. Hij traint hier bij het Heidenskip. En Bouke de Jong die zet ontnota de eerste afstandel daar bij de senioren, of ik moet zeggen de oorlogsklasse. Daar zitten de beste junioren en senioren in die krijgt boeten de topklasse vallen. Bij de overgangsklasse. Een talentengroep dus, zeg maar. 17 meter 76. Dus Bouke de Jong is alweer... Ja, van de midden wie de eerste afstand dus aangehulder in de tweede klasse met 8 meter 8. Nou, dat is voor Heidenskipse begrippen net een heel eind. Maar heb je erbij wel verder als Arne Galema en Bart Helmholt. Dus voorlopig is dat wel dat de klapje aanstaan. Wilst het nou toch een beetje weer beginnen te worden hier, hè? Het krijgt wat te weer, denk ik. Matten worden glad, zodat je kan uitglijden. En de stok kun je eigenlijk ook... En er kan een prototype 4 hebben, maar liepen mij wetter, dat wil net. Dus de motten, die worden even oprollen. De wedstrijd wordt even stillijn en na dit buiken, dan pakken we de trieën weer op. Maar voor de 4 kunnen we echt niet doorgaan. Worden de matten opgerold en gaan we gewoon even wachten tot de technische commissie. Die hebben de leiding over deze wedstrijd zegt dat het weer kan. Ik zet even de muziek op en dan komen we zo meteen weer bij u terug. Nou, als het zoals Joost wist, dan had je hem vanmiddag nog al ook gewoon, hè? Want je hem even stillijn, maar eigenlijk kon je hem gewoon terugspringen. Ja, het treft net wel, jouw trein houdt het op, maar ruinen. Dus we kon precies tijd springen. Ja, een paar drukjes hand, maar net zo vol als dit. Nee. Nou, voor de duidelijkheid, er zijn mensen die zeggen van nou, ben die lepers nou van zout, waarom springen ze net erom? Maar wat gebeurt er met de polstok als het zo'n buik is? Nou, als je de pols is van carbon, dus als dat wierd wordt, dat gliert als een gek. En we spuiten hars op een hand, moet ik maar een beetje water bij en dan krijg je gel wat je aan de hand hebt. Dus dan zakt het iedereen naar beneden, dus dat is net het wam. Het had er dus niks mee te krijgen dat lepers bang zijn voor water.
Het had er alles mee te krijgen dat er mij een wierte pols gewoon net te leppen valt. Ja. Hoe graag had ik willen. En dus zullen we correct even geduld oefenen, matten. Hier in het Heidenskip. Want de verwachting is dat de meeste buien aanstaan wel weer wat om ons heen vallen zullen. En vanzelfs is de hoop dat er toch alle leppers in elk geval minimaal 2 keer een sprong dienen worden mij. Want op dat stuit is de wedstrijd gildig. Dan geen 3 per persoon, maar 2 per persoon. Dan kan er in elk geval een afstand op papier. Want het seizoen is eigenlijk door de helft. Je bent pas heel juli begonnen, maar eigenlijk weer dat het seizoen was. Ja, als zien we in de Youth het NFM-hand, die mooie wedstrijd. Ja. Nou, dit kan niet een mooie wedstrijd worden, maar we hebben toch nog wel redelijk wat wedstrijden. We springen gewoon wat langer terug. Hopen dat het daar een beetje taal heeft in september. Maar komt wel goed, dacht ik. Nou, zat de zien. Hebben we de meeste drippen wel gaan. Maar dan is het altijd even wachten op de technische commissie die het zijn weer op green zet. Zodat alle polshouders weer hun plak innemen kunnen. En de volgende leppers beginnen kunnen aan haar wedstrijd. Je zult alle keer een stuk lint op de tribune hier in het Heidenskip. Dat had vanzelfs alles te krijgen met de coronametermaatregels. 1 meter afstand van elkaar. Tenzij je natuurlijk familie binnen. En ik op de bult. Binnen alle keer verspreide bankjes en zitjes. Want men wil hier geen enkel risico rennen dat dit seizoen toch nog weer in gevaar komen zou. Het Heidenskip had zijn best in om die eisen te voldoen. Maar ook dat hoort wat bij zomersport. Dat kan niet. En er komt op de skons ekbeweging. De matten die worden weer uitrollen. De polsen worden weer aandroegen. En dat betekent dat we voor enkele momenten de wedstrijd hervatten kennen. Ja, hoe is dat voor een lepper dat de wedstrijd onder Brutsen worden maakt? Is dat vervelend? Nou, als je het nou krijgt snel 4 minuutjes, dan ging het net zo vol. Je kan wel makkelijk warm blijven 4 minuten. Maar als nou 20 minuten niet al watje matten en je maakt direct wel los. Dus je kan hem maar even warm draaien, want je kan elk moment weer van start gaan. Dus dat heeft vaak wel van invloed op de springen die direct zijn namatten. Ja. De verste afstand wordt altijd. Nou, laten we hopen dat het bij deze dripjes bloedt. Hoewel het voor me in het wetter nou toch wel weer wat krinkjes, joh. Het is een richtlijn. Het is natuurlijk hoeft 100% goed te liggen, maar het is een richtlijn van dat is de balletje, dat ligt op de verste afstand. Zodat, ja, in die zin is het voor de organisatie hier een spannende jongen, want de bui begint nou toch weer om te heljen en ik denk dat er weer stillijn weer mat. Dat kent ons. Ik zou ze maar weer oprollen. Dit is toch een flinke regenbui. Ja. Van de moment weer het aardig goed gang. De jongste leppertjes om 10 horen haar keurig een wedstrijd uitleppen kent. Die groep die ernaar komt van halve uren, die gaat wel een stuk van een wedstrijd missen, had ik begrepen. Maar de tweede klassewedstrijd van Medje is in zijn geheel aanwerken. En dat hoop je vanzelfs deze eerste klasseseizoen ook te doen. Ja, dit seizoen worden er geen wedstrijden inhalen, dus als het al last wordt, we hebben net vanuit gaan trouwens, dan worden de wedstrijden net meer inhalen dit seizoen. Nee, dat is van tevoren bekendmaken. De agenda die is op 18 juli begonnen. Er staan halve wedstrijden inpland voordat het FK in Weensum houden worden zal op 5 september. Van die halve wedstrijden tellen de beste zoon voor het klassement. Maar ja, dat nog 10 wedstrijden binnen op halve. Die zo'n afstand die zullen er dan wel komen, neem ik aan. Maar er zit geen ruimte meer in de agenda om wedstrijden in te heljen. We 2 keer in de week sprong. Je moest namelijk van niks in één keer naar een druk programma, hè?
Ja, er zijn weinig liepers die nog hopen op een seizoen. Dus dan gaat de motivatie gauw voor bij de meeste liepers. En dus ik ben net een hele hoop traind, hè. Maar daar ben ik wel een soort iets wil in, hè. Maar dan mooi dat het nog kan. Dat we nog even van mij een volwaardig zo'n draai kunnen. Ja, want dat je alle wedstrijden liepen maaien, dan kan je toch zeggen van nou, dan had iedereen een voldoende kans aan om hem zien te laten. En dan kunnen we toch nog hopelijk naar een mooie septembermaand. Wil de hemelpoorten nou een beetje verder hier beginnen. En wij hoeven maar even onder de paraplos verstapje matten. Ja, dit is Eximmer in Friesland. Er kan vanzelfs eens een keer een bui komen. Nou, die bui die hebben we hier nou in het heidenskip. Het lucht het wol op achter ons, dus ik ga het vermoeden dat deze bui wel oerdruilt. En tot die tijd zullen we weer in het heidenskip even geduld over die matten. Ja, we zijn door trainsteam Weensum en ik heb begrepen dat Arne Galema daar ook wel eens even komt te trainen. Ja, nou ja, ik ken mooi soort met onder trainen, die bent nou in Hilaard. Dat is mooi tegen bij Weensum. Ja, dan leer je volop van dat je maar een top trainen kennen. Ja, in principe is mooi als wat. Nou is Arne natuurlijk een man die zijn sporen al lang verzinnen had op veel gebied. Hij kwam even waarom uit Nieuw-Zeeland in 2018 naar Simmerke en pakte ook nog heel verrassend toen de Nederlandse titel. Dus ja, hij had daar ook gewoon getraind op atletiekgebied, maar verneemt dat ook? Is een product van hem leren? Ja, ik kan heel wat van hem leren. Ja, weet je sure hoe fit dat hij nou is? Die heeft er zeker net stilzitten in Nieuw-Zeeland. En vooral technisch vlak kan hij me nog een soort bijbrengen. Hij heeft de ervaring die ik net heb. Dus het is wel leuk dat je maar samen aan het trainen kunnen. Want wat je joggen in het Joerdijstige vier hebt, is die polsen, die komen heel tijd verder het land in, of het water in, mag ik zeggen. En de omloop moet heel dit harder en de insprong moet verhoren worden, want ja, anders hel je het niet meer, hè, op dat niveau. Nee, toen ze daar in Holland steeds verder begon te springen, toen dachten wij in Friesland, wat er gebeuren. Dus rent uit de hoorn. Dus ben wij serieus bezig gegaan met de loop en met de techniek. Nou, heel vernaaiend. Bij sommigen goed uitpakt, bij sommigen minder. Maar iedereen met wel wat bij hem past. Maar dat je de straks vier mogelijk hebt, dat zorgt ervoor dat je uiteindelijk vol de verder kunt springen. Wat je echt zegt is dat er een grote sprong nou natuurlijk moeilijker wordt. Want het risico als die straks vier staat is volle gauw dat je scheef gaat, hè? Ja, vaak zetten ze de stok wat op scherp. En de omloop wordt wat onzekerder. Want je hebt zo'n gang, dus dat komt soms op het 10 centimeter om. Dus dat moet altijd precies even vallen. Maar als je hem dan hebt, dan kom je er aan. Dat is het doel ervan. Ja. Nou, het wordt je weer wat lichter. De mensen die komen weer, de leppers de meesten uit het hak bij, de kansen op. Dus, tweede poging om de wedstrijd te hervatten. Ik weet niks doen, Erik. Ik ben live. Mijn collega van de Leeuwarden Kranten die sjocht er net mee zitten. Jawel, maar... Racer Lolkema, want... Is de buienraders, jongen, Frederik? Is de buienraders, jongen? Jongen, dat wordt een lange jongen voor die. Vol lullen. Jou wat zie je toch? Nou, daar blijf ik gezellig bij me zitten, toch? Ik bedoel bij die. Zelfs, tuurlijk. Nou, Lolkema, dat is dus een waarspecialist. Die short het net zitten. Wij zijn wat optimistischer.
En zeker als alle leppers aan zijn eerst maar 2 keer lept had, dan hebben we in elk geval een klassement. En alles wat er nog gebeurt, nou dat is nou mooi mij nou. Ja, het is een mooie wedstrijd, 2 sprong maar uitje kennen. Want toen de leppers van de tweede klas ik van niks sprong vanmiddag. He. Die gingen dan net mooi in het klassement. Nou ja, dat weet ik nog net, want het kan natuurlijk aanstekking gebeuren dat de eerste klas wel drogeert en dat een oren tweede klas aanlost wordt. Dus dan kan ze het zou weer compenseren misschien. Ja, in principe is de regel, is dat de regel. Dat het medisch terug ging, maar zijn jongens net de wedstrijd in kinderen dwam. En hij wil het net inhellen, is nou in principe de regel dat hij dan niet mooi telt. Oké, nou dan des te meer reden om te hopen dat men nou de 83 weer oppakken kan. Nou, ik zie ook geen reppen meer in het water. Ik zie ook burgervoorzitter Hans Helmholt de pols droeg meisje voor Pietrix Westra. En dan is het wachten op het definitieve zijn van de technische commissie om de wedstrijd weer te hervatten. Alles met weer even droeg en dat wordt ik weer even. Want, ja, maar wie het is toch een keer net springen. Oh, ik denk de vuist gewoon even vrolijk, maar dat die teken natuurlijk weer. Oh, jammer hè. Ja. Nee, maar het teken is alweer daar. We gaan weer van start. Althans, dat is de bedoeling. En gelukkig heb ik al mijn eigen ramenlapper. Ger, bedankt Ger. Dat is toch super. U kunt hem reserveren. Nou wisten we mooi dat Steven ons kolen worst, want ja, daar zit hij in laatste hier bij de jongens. En gelukkig best weer topfit na die vervelende blessure van verleden jaar. Dit is dus ook die laatste kans om op jongensgebied nog wat cent te litten, qua titels, maar misschien ook wel qua aanstand naar de klas. Kleurt wel weer ja, ik ben er wel vol gas voor gegaan dit seizoen. Van het winter ik direct weer vol getraind. Ja, ik hoop dat er dit seizoen wat uitkomt. Komt er nou nog niet helemaal uit, maar ik heb er al vertrouwen in. We hadden het zo net inderdaad over het... Uiteraard wist al wat het jongensrecord is van Friesland. Ja, het Friese jongensrecord is een jontje 24. Dat is je riksprong niet het hoornskip. Toch? Aangehuldigd. Dat is nou weer de man die Duwt Ek waarom in het Vierliep Circus is. Hij won de tweede klassewedstrijd van Medje met 18 meter 18 en versleeg dus Anne Galema en Bart Helmholt. En is correct als Wisse Broekstra dwaande om hem weer te kwalificeren voor die eerste klasse. Ja, dat kan pas na 4 wedstrijden. Dan wordt er een tussenklassement op maken en de besten die maaien dan promoveren. Pietrix Westra, de jonge dame uit Burgum. Ook zij is zeker getalenteerd. Hier komt Pietrix Westra, maar nu is de insprong ja, die had nou net zo'n lekkere sprong. Niet tot gang komt. Jan Hoekstra. Ja, Hoekstra geleerd echt heel nou voort. Lieken wel op de stok, net helemaal droog weer nog. Nee, zo leek het al, maar ik zie, ik krijg het ook hem goed aandroegen. Dus weet niet meer het maar uit. Nou, als hij weer stilstaan vanzelf, misschien een beetje kouder. Het glijden kan ook gewoon komen. Dat hij geen grip en op de middelste batten. Dus dat is jammer voor Jan Hoekstra. Ook hij in zijn eerste. Daar staat dan weer een van die concurrenten. Jitse pas naar mij springen. Clubgenoot zelfs. Volgens mij zijn eerste wedstrijd. Die grote stappen maken. Afstand van hem gezien. En die komt er nu. Maar die met deze sprong houdt even droge kleren man. Hij gaat daar in de eerste ronde dus te water. Jitse zijn eerste hier in eerste klasse? Ja, die is in het begin van het jaar promoveerd. Topklasse zijn de jongens. Ben aardig wat uitgingen dit jaar uit de uit de topklasse bij de jongens. Dus dan scout het weer op. Kom er al naar jongens in. Junioren die komen straks in actie in de tweede. Ja, er zit nog meer teamgenoten van die in, hè? Want dadelijk komt Jelmer de Jong ook nog. 20 jaar. Jelmer die is promoveerd, die ja, ben al wel leuke leppers die mooi eigenlijk nog hier volgend jaar in die jongenscategorie. Dan kun je of bij de en daar zoeken we Rimmer Abma
En alles wat daarbij De oud-lepper ook in bezit van een zilveren pols. Dat wil zeggen 5 keer had hij de Friese titel won bij de senioren. Hij is nu de coach van Hanneke Westert van Snits. Hanneke Westert die wie een wedstrijd in Driels de sterkste bij de Famkes. Nog derde klas wedstrijden en dat zijn echt de jeugdwedstrijden. En zij is denk ik in deze categorie een van de favorieten hier. Ja, Hanneke heeft volle talent, dus we mooi het stukken erbij binnen. Dit seizoen hebben we na de 5e wedstrijd een promotie-degradatieronde. Hanneke Westert, Hanneke Westert. maar ik zei, krijgt de Pols eerst net oer het derde punt. Dus een protte wiertsprong in die categorie. Kijk, zo'n idee dat de Wien weer een beetje jongens heeft. Daar gaat Jos Bethlehem. Die helpt al de oren kant, maar zal net tevreden wezen. Want de afstand valt hem net mee. Hanneke Westert gaat te water en Pietrix Westra nog een afstand van 10,82 meter. Nou, dan krijgen we op de middelste baard die orenploeggenoot van die Jelmer de Jong van Tjom. Kronisch doen wij straks derde baltje helemaal. Wat verwacht is van hem dit seizoen? Nou, ik denk dat er zeker wel een seizoentje mee te zien zitten voor jou dit seizoen. De meisjes vatten. Dan, Een trage onren, de dribbel weer te begrut, want ja, dan ontbreekt het Jonas snelheid. ja, geen denderende troswaai, minder loop. Hij al helemaal die windje. Wil je vaak de loop een beetje langer maatje weer terug, weer door de weerstand. Maakt hij daar dus een droomsprong van. Nog niet super ver, maar ook dit is weer natuurlijk de eerste keer speciaal voor jullie al in Nederlands. Hey, goed hè? Ja. Nou, kunnen jullie al Fries verstaan inmiddels natuurlijk. Maar, Nou, we hebben zitten van Jacco de Groot in het publiek. we zijn in Burger. De Nederlandse recordhouder die tweede wedstrijd was mij de vrouw en de zoon op vakantie is in Friesland. Andere schans weer even. Er is binnen een hele grote groep van het Hollandse kamp hier vakantie in Friesland. Ja, want de Maalsprutsen die joert de en de Wembley hebt. En dan nemen ze altijd een heel lang weekend vrij voor. Dat weet u als geen ander. En die vakantie gaan ze maar stilzitten en zeiden nou, dan gaan we even lekker naar Friesland toe. Kunnen we even bij de concurrentie kijken. Uit Sint-Jacobi-parochie staat klaar. Hij werkt in Driels bij de tweede klasse. Jos Bethlehem komt nog tot een afstand van. En die wedstrijden zien de Hollanders, ja, daar moeten we nog even wachten, want dat wordt september, hè? Ja, in september komen de Nederlandse kampioenschappen. En hier komt eerst Hilde van der Wij. Hilde van der Wij van Sint-Jabek. Die gaat echt de plomp in. En gaat dus te water. En dan hebben we in die groep Niet echt een bijster maar één bij de Famkes. dame die de orenkant helle had, Pietrix Westra. En een, voor haar, ja, het 82 is natuurlijk nog een zuidelijke afstand. Volkert Velstra zit mooi hoog. Volkert Velstra docht echt een wiersprong bij de oeronsklassers. Hij ook al dus 2 keer in die top 3. Ik daar al de treden erin. En wat gebeurt hier? Met Douwe Abma. Oeh, er zit al wat driezing in de sprong. Ja, maar dat is een skateging. Hij gaat dan uit de richting en dat kost het meters vanzelfs. Dat wij wel, want hij gaat een heel eind uit de Maar Douwe Abma die liet toch leuke dingen zien deze competitie ontnota. Wat ging die recht Ja, en ik hij mooi bijvoorbeeld hier nog een hier in die jongens. Dat belooft wat. Ja, mooie talentvolle groep. Het vaker mist dan dat het goed gaat. Een sprong, want er markeert eigenlijk altijd wel wat aan die sprong. Maar goed, Douwe Abma, als ik kijk hoe die in de stok zit, hoe het technisch eruit zag, prima gedaan. Alleen nu de rechte koers nog. En komt dus nu inderdaad slechts tot 14,56 meter. We gaan dan verder met Ayse Jan Jongsma uit de Jouweren. En bij de overgangsklasse met Niek Vaassen. We maken inderdaad steeds elke keer de ronde af. En dan beginnen we weer tegelijk bovenaan met ronde 2. Zo houden we het mooi een beetje gestructureerd en duidelijk. Ayse Jan Jongsma staat dus klaar op de middelste schans. Ook hij inmiddels Krijgen we Manon Koehoorn voor haar tweede sprong.
En kwam op tot 14 En die meter. helpt nou wel het zoonbed. En je hebt direct een heel eind oer dat rede baltje heen wat hij leidt. Die leidt op de afstand van Pietrik Westraat 82. Maar dat is natuurlijk net een afstand waar je de wedstrijd maar winnen zullen. En dus zal Manon Koehoorn van Snits voorlopig in die famkesgroep de leiding oornemen. Wordt dus met stoplichten gesprongen. Het licht staat eerst even op groen. Dan mag je springen. Op oranje is het ook nog goed. Spring in het rood. Hij is Jan Jongma, Afgekeurd. Jongsma mag ik zeggen. En zo zit daar dus zeker een tijdslimiet Voorzien aan. eerste sprong Want anders zou iemand in de helemaal jongens op het zetten van zijn topklasse. polstok kunnen of mogen doen. En dat Nou. schiet natuurlijk niet op. Nou, net een afstand om bang van te worden. Nee, ik ging wat te rap hoor. Nick Vaassen, de volgende bij de overgangsklasse. Lid van afdeling Winsen, woont in Leeuwarden. Daar komt hij voor zijn eerste sprong. Nick Coach door Vaassen. zijn broer. En hij ziet inderdaad qua klimmen... Ek dat Nick dit Vaassen niet gaat we worden. daar het En ook in hij het wetter. draait dus kopje onder. Daarin maakt... En zo maar we toch constateren wisten dat het toch wat lastig liep, want wij eigenlijk in verhouding een protte weersprong, jongen. Ja, dat wie een drills van de weekend maar de eerste klas. Toen wie er een hele hoop wiertsprong. Ik weet niet of dat ons verlezen. Ik zie een hoop minder insprong. En die zijn toch heel belangrijk. Zien dat dat wat beter wordt de volgende ronde. Het is net zo dat leppers net droeg springen kennen, maar ja, dan is het vaak een C-sprong. Als je 4 springen, dan wordt het spannender, want dan maak je dingen weg en dan gaat ik wel eens mis. Goed gaan in die tweede sprong. Inger Haanstra dan, Daarna is bij het eigenlijk al dan de Famkes. Die springt een tussenwedstrijd. Inger Haanstra wist een persoonlijk record te springen van 13,72 in Aalst. En nu zit ze weer goed in de Ja, start. die liedjes zien dat ik wel degelijk verder ken. Keurige sprong van Inger Haanstra. De 11,83 van Manon Koehoorn. En die gaat roem oer die sprong van Manon Koehoorn en die stiet op 11,83. Nou, hier komt een dikke meter bij, dus dan gaan we richting de 13 meter. Dik de leiding over. Want dat Ja, Germ Terpstra, wat ken die in zijn tweede sprong? meter. Ik zei ze net Oeh, op, het ziet er weer heel dringend uit, maar nou loopt er hem scheef. maar dat ligt daar bij de dames op. Germ Terpstra stiert in de jongensgroep voorlopig op het tweede plak bij zijn sprong van 14,47. Maar Wietse Steensma gaat daar onder de leiding. Dat is de man die nou dadelijk naar hem in actie komt bij We gaan dan verder met 15,29. Berber de Vries. En dat betekent ook, doordat dit de tweede ronde al is, dat de volgende groepen zich natuurlijk... En ik heb hem melden dat Inger Haanstra de nieuwe lijster is bij de Famkes. 13 meter en 17 centimeter. Ja, dat begint er op te linkje. Dames. Der Naart Brandsma. Hij moet nog even wachten voordat er een bar is. De Frieske recordhouder. Ik de Frieske Ook hebben we regerend kampioen nog. Maar en dan wordt er een klassement hij ziet het nog een beetje naar de opgebouwd. vorm. En bij dat klassement, degene die dan bovenaan in het klassement staat, die draagt het leidershirt. Bij de jongens en bij de meisjes heeft u niemand gezien die het leidershirt draagt. Dat is natuurlijk, dat is ook een ander soort shirt. Dat komt namelijk omdat de leider van dat klassement in de tweede klas zit. Bij de jongens Jesper ligt Wisse Demmer, Boekstra, staat verzint aan tweede sprong. de leiding. Bij de jongens. En, Nee, springen in die de helpt tweede klas. belangen naar je derde punt net. De meisjes. En dan mag je rap loslitten, want hoe is luister op school, hè? In de tweede klas. Ja, daarom brengt de coach er achterom en met je goed en luisteren, dat je los zijn, met je direct loslitten. Wel bovenaan. Maar ik heb het idee dat ze de start nog uit de 4 zetten, meestal liep het. Nog niet. Nou, dan gaat een protte mis, ja. Ik ben heel protte die derde punt net heel je dus. Dus even zien wat Berber de Vries doet. Die zit er wat zin om, maar die mat toch helaas haar tweede weersprong van de Jon noteren. Ja, mocht het weer zo blijven, dan kan er nog een derde ronde komen. Maar daar gaan we het eerst maar even niet van uit. Dat betekent dat Berber de Vries dus met 2 keer een pak. En daar hebben we de leider bij de jongens, Wietse Steensma. Verder dan die 15 En kan die hem verbeteren? Nee. Daarmee ligt Nee. hij dus Toch bovenaan. een einde Nee, koers. kan niet En verder. ja, die waait een beetje met de wind mee, hè, die kant uit. Ja, hij kon nog wel redelijk corrigeren, want tot er het net die hier de wierd was, maar die de knap. Jesper Demmer te water. Maar meestens als je corrigeren moet, dan is de sprong eigenlijk al net wat die wijze maakt, hè? Nee, dan Alweer vol. als je geluk hebt, dan kom je nog nooit, maar vaak
gaan uit de richting. Vele kampioenschappen wist te winnen bij de jongens en bij zijn juniorentijd. Bij de senioren wat En dan op de Fiestebatten vinden we in de oorlogsklasse Alwin Vonk. Maar vorig jaar weer De man die het als jonkje al 8,45 meter lepte. Dat weer toen Lieke 4 als PR van senior Remmer Abma, weet ik nog wel. Hij deed dat op een NK in Driels. Toen we in de accommodatie nog volle lisser. Hij sprong toen haast bovenop een koelbox in de boarding. Wie zijn tijd veel vooruit. En had intussen al een persoonlijk record wat dik oer de jongetje meter leidt. Maar dat is alweer even lien. De militair is een protte van hoes, kan net altijd regelmatig trainen. En dat had natuurlijk invloed op het leppen. Maar zo nou en dan had het weer even en leppen, ja, dat verleer je nooit helemaal. Rare dribbel erin, ja, en dat hier net matten. Want hij had nou duidelijk te mingang om de pols door de derde punt te krijgen. En dus noteert Alwin Vonk zijn tweede weersprong ik al. Heel erg precies. En redt hij dat dus nu niet op, helaas 2 keer te water. Bouke de Jong uit Paraga is dan daar weer de volgende. Pietrix Westra voor Hartwaardersprong. Ja, dit ziet er beter uit en die wip krijgt weer over het balsje. Dat is toch een leuke strijd, hè? Dat betekent dat we daar weer een mooie 3 metersprong dadelijk noteren kunnen. Komt daar heel dicht in de buurt van de 13,17 meter. Nou, en Michiel Zijlstra. Nou, wel droeg, maar desmeeste maar zijn. Hier dan weer dan Inger Haanstra. En dat is natuurlijk heel erg goed. Maar wij zullen bij de Famkes dadelijk verder, maar zeker ietsjes verder. naar alle gedachten een nieuwe lijster noteren kunnen. Nee, Tretjen Alve, dat is 6 centimeter achter Inger Haastra. Nou, dan betekent dat soms als met balsje, dat leidt er ter indicatie van de vierste sprong tot dan daar. Nou ja, we zitten er een beetje scheef voor, dus het betekent ons een beetje. Pietrix Westra dus voorlopig tweede. Met Tretjen Alve achter Inger Haastra met Tretjen Santje. Natuurlijk ook weer afstanden die erop beginnen te lijken. En zat het nou lieket, kennen we die tweede ronde van deze categorie mooi aanmeidje. En dan gaan we direct terug bij 2 sprongen bij de vrouwen, bij de junioren en bij de topklassers. Het is heel natuurlijk, mensen gaan dan weer wat bij elkaar zitten. Maar houdt u er wordt Joert verkeersen om iedereen eerst 2 keer leppen te letten. Zodat iedereen in elk geval, of dan is het in elk geval een gildige wedstrijd, telt er mij voor het klassement. En als het ware talent kan dan alsnog een tredersprong nog wel volgen en eventueel nog een finale. Maar eerst maar een gildige wedstrijd gaan ze hier zijn en ik denk dat het een goed besluit is. Denk je net Wisse? Ja, het is zaak om eerst op volledige wedstrijd te draaien en dan kun je nog wel lekker uitleppen. En we gaan daar verder met Jitse Posma. En Bouke de Jong natuurlijk uit... Hanneke Westert gaat te wetter. En wat doet Bouke de Jong op de eerste batten? Die gaat een heel eind uit koers. Die waait van het bed af. Ja, en dan kan hij niks te hekje aan die eerste sprong van hem. Die 1663, waarmee hij trouwens op nota de eerste sprong hier van de jonge Delzet had. Hij gaat onder leiding in de oorlogsklasse. En hier zeggen we dat Jitse Posma echt die kant uit waait, hè? Zie je hem toch alle keer? Ja, het is, maar de wie mij de berting. Het blijkt dat het moeilijk is. Wat hast u er zelf een beetje van vernomen? Maar mijn tredersprong kwam wat hoger dan die ervoor en de wind pakte me een keer voort. Ik kon zwemmen. Dus dat is net een pretje, maar zo'n wind liepen. Het waar had dus wel degelijk invloed Joert op de resultaten nota.
die rondes dat dan Het Heidenskip zit dan bekend als een accommodatie met echt 4 leerwerk ken. Maar goed, dat heeft ermee te maken. Het skansrecord hier bij de Senioren Big Leagues is 21 meter 64. Steert op fjouwer hier, dat weer toen van Bart Helmholt. We willen toch graag wel dat deze wedstrijd nog gesprongen kan worden. En met 2 Ja, nou we zorgen wat de junioren hier in het verleden al die haar. Reinier Overbeek, de Hollander. 20 meter 40 had hij hier al hebt. Die zit 2 keer op de boer erachter, hè? Ja, maar die had hier echt het jongensrecord. Bij de jonkjes 9 meter 81. Dat is ik een afstand West-Over van Droomst, hè? Ja, als ze mooi was ook daar nog zo'n keer tipper dit seizoen, maar dat is nou mooi, hè? 98. Jelmer de Jong is daar de volgende uit Germany. Gaan we kijken naar Hilde van der Wij. Hilde van der Wij, die komt nou wel op derde punt. Gaat wel uit koers, maar ja, nou. Hier de eerste ronde wietsprong. Van Manon Koehoorn. Nou, daar komt ze volgens mij wel aardig bij in de buurt. Maar ze wil net helemaal tevreden wezen, want Het derde plekje. ze weet dat ze vierder kan. Jarno Hoekstra. Jarno Hoekstra. Nog goed voor die mooie 19 meter sprong. 19 meter 18. En hij draait onmiddellijk naar die tribunetafel, dus met de wie mij. En dat resulteert dus ook in een nat pak. En dan had Jarno Hoekstra van Drielst en Coltois wie het sprong achter zien namen. Ja, daarvoor ging je naar de wedstrijd, hè? Nee, daarvoor kom je hier vaak niet. Maar je zorgt ik wel een beetje in je familieserie, Bart Helmond, Oene. We hebben een wel redelijk zwiere man, dus daar heeft de wien wat minder effect op. En ooit je wat lichter binnen dan zo. Zie je eens even naar Jelmer de Jong. Wat doet hij? Zo. Jelmer de Jong, die pakt een prachtige sprong. Jazeker. Ja, die clubgenootje. Heeft een persoonlijk record. Ja, het is mooi om te zien dat ze tegen als vierde komen. Zo ver heeft hij ooit gesprongen. Nou Jelmer, daar kom jij heel dichtbij in de buurt. Want, Ja, 45 wie is zijn PR, of is zijn PR. 15 meter, dus dit zou zomaar een Hij persoonlijk komt record kunnen zijn. een hele eind de goede kant op, denk ik. Als ik het zo zie. Dat is zo'n mooie opstelling. 14 meter 89. 4 meter 89. Dat betekent een nieuw persoonlijk record voor deze Jelmer de Jong van Tjom. En hij liet zien dat het dus toch wel mogelijk is, joh, hier in het Heidenskip. Ja, een beetje geluk erbij, dat is ik nodig. 11 meter Ja. 81. En komt daarmee inderdaad net niet voorbij Manon Koelhoorn, die 1 centimeter verder was met 11,83. Wils bij de Famkes Hilde van der Wijnies krijgt 11 meter 82 lepte. Daarmee vierde stiert 1 centimeter achter Manon Koelhoorn. Wietse Steensman 1,15,29. En die categorie die had dus 2 sprongen hoorn. En dan geven we op die scores verder mij de vrouwen topklasse. Op de middelste batten krijgen we nog 2 jongens. Douwe Abma en IJsseljan Jongsma. En ik bij de jongensklasse Wat laag in de stok zijn we wel wat komen gewend naar van. Jos Bethlehem die nooit de wetter gaat. Nog 2 man in actie. Voordat we ons opmeiden voor de topklasse. Het water in. Maar als eerste deelnemer Nart Tweede Bronsma. onderschat bij de meisjes topklasse. Gaan nog even Degen ben nou jochten op Douwe Abma. Zijn de goden ons gunstig gezind. En die wil ik nog wel eens uitheljen. Ja, dat ziet er heel aardig uit. Hij gaat altijd scheef, maar wel minder scheef, maar eigenlijk wel weer is een net beetje tevreden. datzelfde plekje inderdaad. En dat is Ja, ik bepalend, vind dat snap ik. een precies dezelfde sprong als de Chinese sprong. Volle dreiging, maar dan toch Komt hij ook toch zeker weer in een andere richting. meter, maar dat zit er dus nu niet in. En met veel jaar is hoe jochter je springen, hoe meer meters. Want er wordt net zoals bij de atletiek in een cirkel metten. Met kogelstierten op speerwerpen. Nee, het is recht voor de scores. Zoveel mogelijk. Dus als je uit koers gaat, dan kost dat enorme stukken afstand. 14 meter 31 nu voor Douwe Abma. En dus had Douwe Abma deze sprong maar 4 meter 31. Wils er oors natuurlijk makkelijk over die 15 meter heen werd hier. Maar goed, als er geluk had, neig hij straks nog een keer. Er komt nog 1 jongen, nog 1 jongen in actie. IJsseljan Jongsma dadelijk. Die staat al klaar bij Rimmer Abma, de trainer. En natuurlijk door het coronagebeuren is de hele En op de wedstrijd vierste baten, opgeschoven. daar zeggen we Volkert Velstra van Akkerum. Stilgestaan, maar vanmiddag zei iemand, dit Had had Ian eigenlijk het die het sprong event achter zijn namen. moeten zijn.
En ja, nu zie ik inderdaad ook Kamp Holland en dan denk ik, ja, die had Maar er is ook een jongen die het wel dus behoorlijk uit de slof zit ik in zijn oren dan. maar helaas geen feest meer op het terrein of de camping. Ja, voor jullie staat het feest, maar niet zoals gewend zijn. Maar dit was natuurlijk inderdaad anders het NFN-weekend. Dat hebben we nu verplaatst. En zoals het erin staat gaan we daar IJse Jan Jongsma op de middelste batter die zal als eerste gaan. weer een vakantie. Hij sluit hier voorlopig Gaan we kijken de naar jonge IJse stapklas. Jan Oh, Jongsma. en Die probeert het wel, nou, maar zal niet hier verder strakjes dan stoven zijn 44, maar echt 4 is net, hè? Nou, hij verbetert zichzelf op in, denk ik, maar hij kan verder. Volkert Velstra uit Akkerum bij de overgang. Volkert Velstra. Ook vorig jaar weer een goed klassement opgebouwd. Leek goed in de stad te Zien zitten, het derde punt on. maar krijgt hem toch niet zoals je hem Maar had voorlopig 2 weersprong achter zijn namen. onder. En maar dus hoop je dat er straks, nee, dat de topklasse strak leert had, dat hij nog een derde kans krijgt. We hebben de 3 afstanden, maar daar is het ook mee gezegd. Nog 1 sprong krijgen we op die eerste batter die zal wijzen van Niek Vaassen. En dan starten we met de categorieën vrouwen, junioren en topklasse senioren. Op 15 meter is het ook wat moeilijker inschatten. 12 meter. En ook die zullen eerst 2 keer leppen. Nog springen natuurlijk bij de overgang. Ja, daar zullen we Arne Galema, de man die het vanmiddag in actie kwam, naast Riens van der Wal, We gaan starten met Davina. de oud-voorzitter hier van het Heidenskip. Peter Faber. Riens van der Wal, ik oud-Fries kampioen trouwens in het verliezen. En dan straks En staat de meeste mensen wel weten, de heid van Marit van der Wal. En die is op dit stuit bij de vrouwen ongenaakbaar. De enige vrouw eer die het oer de 18 meter leert had. gaan we wel horen van Die is een vriend hier in de Burgum. Faber over de heer En ik hier had zij het kansrecord. Maar een net misselijke afstand van centimeter 89. Marit van der Wal, die hier dadelijk bij de vrouwen in actie komt. er nog bij. Dit is Niek Vaassen op de eerste batter. Ja, Wisse Broekstra, dus is de je moet even nice mee doen, want ja, dat kan omdat je van de media al hebt hast in de tweede klasse. Verleden die geblesseerd was, nou weer waarom kwam. Als dit nou zo just, jokkert het dan ik net als je graag in dit circuit meespringen was? Ja, als je dat met concurrenten heel veel springen dan joekt het wel. Maar ik ben al op laag van die sprong. Toen weet ik aardig wat je warm dat nou is. Dus ik baal net echt. Oké. Geweest en daarmee kwam hij toen op 13 meter 83. Nou, de eerste sprong wordt nota is van Bouke de Jong, 1663. Ken Niek Vaassen daar een onval op de man. Nu moet hij misschien weer even inkomen, maar Wat Caprion. hij zit in ieder geval. Hij komt al droeg gewoon aan de kant. Dat betekent in elk geval een afstand op papier. Maar En deze sprong weer vieren van perfect. in die top 3 natuurlijk. En gaat daar voorbij de afstand van Jos Bethlehem. Ja, en dan alweer de volgende categorieën. Bij de dames. En dan krijgen we nieuwe gezichten op de skansen. Voor Nart Brandsma. Ook Bij de senioren, vrouwen, topklasse, de junioren hebben we en geen de harde strijd. En mooie die senioren, hebben we oftewel de topklassers. tweede klas. Want namelijk in de tweede klas is Bart Helmond. Bij de vrouwen zit klaar Dawina de Jong van Parageer. Allemaal aangehuldigd. De Een grote toes namen springster zullen zij straks weer van promoveren de naar de afdeling eerste het klas. Heidenskip. Maar Bart Helmond heeft de verste afstand staan en hij springt dus in dat Leiden-shirt. Dus ook dat Leiden-shirt zullen wij niet zien hier bij de eerste klas Lepperen. En dat maakt het vierde seizoen dit seizoen ook wel weer erg interessant, omdat er bij de tweede klaswedstrijden, ook bij de dames, veel nieuwe dames. Dus het voorlopig in elk geval bij wat lichter is. Dat voel kennen dat we misschien de lok hadden dat er even trolley op werken. Dawina de Jong van Parageer. En dat betekent ook Hier dat we, als we nu net kijken naar een de soepele orin en dat wordt voortaanstraft. Maar je wie het pak. 4 dames vanuit de tweede klas staan al in En op de middelste batter staat klaar Peter Faber van Oldenhoven, lepper van de afdeling Griepskerk.
Dus, en Melanie Heijns, die staan Kijk, daar een ook, grillige springer die soms betekent dat de dames in de eerste uit plaats- heel je ken. Dat En doet dit het. ziet er helemaal net zo raar uit, hè? Heeft al een paar Peter mooie Fabers, gewonnen. zoon. Die klapt er nu ook weer een mooie Nou, die afstand breekt in. je de wedstrijd hier op de middelste baten. Want dit is mijn aanstaande vierste sprong. Die dit seizoen Die komt al tot een 17 meter. een mooi eind kwam. oer die eerste line heen. Ja, wat voor afstand zou dit ongeveer wijzen, wist het eens? Ik denk dat het een dikke section is. Een beetje verder. Maar Peter Faber Mooie sprong, mooi begin. doet het Ja, dus om de wedstrijd te beginnen lekker. ook dit seizoen Sterke al. jongen, Wel, Peter. dan, wist hij inderdaad daar ook al een hele mooie sprong weer neer te zetten van 17 meter 34. En nu komt hij ook al tot de 17 meter 17. Centimeter en 5 centimeter kunnen we noteren. De eerste centimeter sprong is een feitje op het Heidenskip. Nou ja, daar komen we natuurlijk aan Bosk bij, want de topklassers die komen ook in actie. Want Kleer stiert naar Brandsma. Naar Brandsma van zijn eerste sprong. En kan hij hem over de derde punt krijgen? Nee, dat kan er net. Hij weegt te volle. Hij ziet er mooi in, dus dat belooft wel wat voor het ware sprong, denk ik. Ja, daar zit wel een produdering in. Hè? Het hoeft echt maar één keer te lukken bij deze man. En dan is er een wereld zijn voort. Davina de Jong dus te water en datzelfde geldt ook dus voor Meid Brandsma. Nou, Brandsma staat schuin gedrukt op uw wedstrijdprogramma. Dat betekent Ja, nou, hij Brandsma, dat regeert is toch wel de man die het en vrienden hier hij voor spektakels waren in Weensum op het FK. Hij lepte daar een nieuw persoonlijk record van 21,68. Dat wie echt een nieuw Fries record. En hij hier daarmee de Friese titel in de boezem. En hij wist daarmee die wedstrijd te winnen. Hier gaan we kijken Marije naar Reitsma. uit Els. En ook zij weet dat Die er verre had sprongen echt de moeten stok te komen. vieren. Dat gaat toch wel een hele procedure, Joert. Ja, ik snap het niet. Dat je concurrenten en medeleppers al je soort weer gaan. Dan zoen je ze, je staken al wat dichterbij helemaal. Vanuit de tweede klasse. Zo het net weten. Pep Crispens is daar de volgende. En zij maakt haar debuut in de damescategorie. Zij wist natuurlijk vorig jaar alles te winnen in de meisjescategorie. Deze dame uit Niehoven. Ze wist de NWM te winnen, de Friese titel en de Nederlandse titel. En nu dus voor het eerst bij de dames. Minne Smit is goed op dreef dit seizoen. Alleen deze sprong was minder goed op dreef. En alweer een wiertsprong. Kon eigenlijk ook alleen maar resulteren in een nat pak. Ja, dat wordt toch een prodewegen en Maar doet het wel heel erg goed. ja, dat verbaast u eigenlijk een beetje. Want Ja, ik vreemd me af waarom ze daar eens doen. Want de wien is vervelend, dus dan kun je bed wat dichterbij zetten en wat harder proberen te klimmen. Wedstrijdprogramma, net als Marit van der Wal. Alleen dat komt omdat Femke Rispens regerend Fries kampioen is bij de meisjes. En Marit is en dan krijgen we bij de senioren Tevens Hopma van Haas. De man die het vliegen hier in Weensum fantastisch presteerde met 21,39, maar toch genoegen moest met zilver. Wat kent Tevens Hopma? Dit seizoen nog net een hele vierde aanstaan, maar nou, hier in elk geval een hele degelijk begin van de wedstrijd. Jeffer Hopma, hij kan heel constant springen, 18 hele meter, 19 meter had er wel in de bouten. Nou, die had in elk geval een netjes begin. De lijn die leidt op 19 meter. Nou, daar zit er nog een lietsmeter aan, denk ik. Maar om te beginnen met een 18 meter sprong is voor een topklasser altijd wel noffelijk. Ja, een mooi begin. Ben je vaak wel tevreden met de eerste sprong. Rutger Haanstra en Riemer de Krol. Allemaal debuterenden daar in de junioren. Bij de Famkes stiert Kleer, nee, bij de vrouwen mag ik zeggen. Femke Rispens, ja, vrienden hier weer ze nog Famke. Toen was ik Nederlands kampioen. En nou dus voor het eerst bij de vrouwen. Let zien dat ze het net verleerd is. Gaat nog wel een eind uit koers, een beetje te vlug hoor. Maar is de eerste bij de vrouwen die het een aanstandel zet. En dus voorlopig de leiding pakt. Zal ik in de buurt van een 13 meter komen, denk ik. Wilst Tevens Hopma de eerste 18 meter sprong noteert. 18 meter 14. Nou, leuk begin, maar ik ken er vanuit
dat er jong verder sprong wordt. Bouwe Westert van Snits. Ja, die komt in de buurt van het baltje. Ik heb zo'n idee dat het baltje net goed loopt, want Peter die kwam correct voor die orenlijnen. Voor de tweede lijnen. Ja. Het baltje maar moet je er nog een goed met lezen. Kijk zoals gelijk, hè? 15 meter. Maar komt hij weer in ieder Het baltje leidt er ter indicatie, zodat springers en publiek zien kennen wat op dat moment de vierste afstand is. Ja, de meters, ja, die krijgt nou ook een teken van de organisatie. Lees het baltje even op een goede hechter, want daar leidt het absoluut net. En dan kun je in een waarheidje vanzelf. En nu ziet u Mark van der Wal. Jan Terenauta. Zij draagt het populair. De man uit Vlienen hier geweldig begonnen met 2-3 overwinningen in het voorseizoen. Je kijkt naar Jan Terenauta. Even een misslag. Dit wat te vlug hoor, maar dat hij even een beetje misgreep. begeert in ieder geval net mee een wiertsprong. Herpakt hij hem weer. En komt hij hier dus mooi voorbij de 16 meter. In elk geval oer de 16 meter van Jan Teerde. Dus we voor Bouwe Westert 15 meter 14 noteren kennen. En Mark van der Wal, zij staat dus klaar voor haar eerste sprong. En volgens mij lijkt het baltje nog steeds net goed. Nee, dat zou er nog helemaal aan de gong lopen. En Mark is dus de Fries en Nederlandse recordhoudster. Zij wist vorig jaar als eerste. Bij de vrouwen is in die voorlopig de leiding voor Femke Rispens van Niehoven. Ik van de afdeling Griepscherk. 13 meter 02. Maar nou de Nederlandse recordhouder en thuisspringster Marit van der Wal. Die van een week in Drielst heel driegend in de stak hield dit maar gang heel lijn in het koers. En zal hier een afstand zetten willen. Marit van der Wal, die had de stok echt te 4. Crazy insprong, maar dan stier hij dus duidelijk bij te 4 inderdaad. Jan Terenauta komt tot 16 meter 75. Had het Jorik Smoor er ook, want ze is echt voorzitter van het Heidenskip, dus regelt je van alles. Had nou stakje even oor maar hoor. Wat kent deze man? Weet ze nou daar? Nee, Field dat er het net oer de punt krijgen kan. Daarmee is Sietse Bokma natuurlijk heel goed bezig. Maar ook hij won in Drielst. kijken natuurlijk naar de tweede klas. Want ook daar wordt ver gesprongen door Aangelder. Maar begint je mij een wiersprong. En vooral door Bart Helmholt, die dus het klassement leidt. Vandaar dus ook dat Sietse Bokma niet in het leidershirt springt. Maar goed, dat zijn dan weer andere wedstrijden. Dit is de eerste klassewedstrijd. Daar zit Sietse Bokma in. En daar heeft hij de eerste 2 wedstrijden van gewonnen. Dus hij zit vorm. Dat mag wel gezegd worden. Kan hij die vorm ook meteen weer laten zien in zijn eerste sprong. En dus staan er weer nieuwe mensen op een kans. Hier mij Sietse Bokma, de man die de beide wedstrijden nog nooit won. Voor zijn eerste sprong. Kan die hier direct een statement maken? Nou, in elk geval is hij wel droog naar de andere kant, maar hij gaat vierste vleugel hoor. Dus hij kan de stok aanstel wat verder gaan. Nou, ik denk dat er nog laat dat hij maar de insprong al naar beneden zakken. We terwijl je de stok moeilijk stil kan lopen. Oké. Nee, maar de insprong probeer je de stok de baas te worden en dat hier nou totaal niet. En dan vlieg je vaak oer. Ja, het lijkt het vaak een simpel spultje, maar het is eigenlijk een hele complexe technische sport. Want ik ken op alle onderdelen een heel soort mensen gaan. En springt hij meteen in het leidershirt. En dat komt door die. Nou, op de middelste batten dan ik zo'n man die toen kwam hij tot 19 meter 28. heel goed aan het seizoen begonnen is. Persoonlijke record erop. Dus heel goed gedaan. Rutger Haanstra van het Heidenskip. Zo meteen gaan springen. Voort in de eerste wedstrijd in Burgum verbeterde er zijn persoonlijke record met meer dan een meter. En naast hem bij de vrouwen is dit klaar Sigrid Bokma, die gaat eerst. Nou, vooruit. Gaan we, heeft met stokken te thuiswedstrijd. Eerst naar Sigrid Bokma. En die dan is Anneke erg komt in de buurt van dat baltje. Nee hoor. Dat op die 13 meter leidt. Beetje uit koers. Met stokkenwisselen te maken. En vandaar dus dat Sigrid Bokma. Maar begint in elk geval wel met een droegspring. Wat ken Rutger Haanstra? Ook in de buurt van die 13 meter. Hoe ik lang net oeren derde punt.
De insprong gaat Insprong weer wel goed. top, maar ja, Dat dan heel erg zit hij hoog gewoon zijn. te 4. En daardoor gaat hij dus in zijn eerste sprong te water. Ja, Vlien hier weer nou een concurrent vandaag, hè? Ja, dat hier ervoor. Weet Oh, je. die je daarvoor, ja. Ja. Vlien hier wie stond er net bij, maar hij nog wel. Ja. 16 meter. Toen hier, 79. toen hier we vol onderkoor. Ja. Zijn zus Hier komt won ik ook gewaar. 10.06. Leuke duels altijd. Dan gaan we verder. Storkenwissel in een oorlog heen. Bosma. Ja, dat maakt de wedstrijd mooi altijd. Ja, dat houdt je scherp. Uit die buurt, uit Veenwouden, maar woont Fijke Stellingwerf in de topklasse. Is dit klaar voor zijn eerste sprong. Jan Terenhout dan noteerde 16 meter 75. En Sietse Bokma 16 79. Al tot 18 meter 80 te komen dit seizoen. Dus ook hij Wat al ken een goede afstand. Fijke Stellingwerf, nou die kan hem omklaaien dadelijk. Insprong niet je van het. Wil ze bij de vrouwen een naaie liedster gaan, want Sigrid Bokma die kwam in het zandbed naar 13 meter en 6 centimeter, krijgt 4 centimeter verder als Femke Rismus. En dan krijgen we nou Anneke Broersma. Sint-Wurg in Lemelerveld, maar is altijd nog lid van de afdeling Burgum. Wedstrijden die er gesprongen zijn, wist ook Isbrand Galema al 2 maal die finale te halen. Met op zo'n record van 21 meter 21 wist hij ook dit seizoen al voorbij de 20 meter te gaan. 20.01. En dus ook 2 keer in de finale. Dus bij Isbrand Galema zit hij top 8 wel weer snor. Hoort hij ook gewoon thuis. Nu op zijn eigen thuisbasis. De eerste sprong van Anneke Broersma. Dus kijken we naar Anneke Broersma. Kan die de derde punt Die altijd ook weer nee, even op echt dreef moet net. komen. En als zij eenmaal op dreef is, zij ook dat verre afstanden in staat is. Lukt nu dus nog even niet. Gaat hier te water. En gaan we dus nu wel We verder. zijn al 4 weersprongen bij de vrouwen. Ook hier En de tweede aan de andere kant weer een Tizian Bootsma. die krijgt over de 13 meter. Tizian Boosma had hier een slordige insprong, zak het voort met 1 hand voort. Ja, dan is de kracht eruit, hè. Ja, de insprong is 94% van de sprong. Dus als je die net goed hebt, dan Kun je wel inpakken. kun je wel inpakken inderdaad. Dan is er geen behelpen meer aan. Vaak net nee. Ja, en wat mij we dadelijk verwacht zien van deze man, Isbrand Galema, zit er dit seizoen goed bij. De eerste wedstrijd, een tweede plakje, zie je het eigenlijk in Driels in de finale. Is fit, had goed getraind, traint ik een soort met zijn broer Arne, hier op het Heidenskip. Wie echt alles Fries kampioen. 12 meter 27. Voor hem toch wel belangrijk En dat er zal wat, hem wat ongetwijfeld afstanden dit bij seizoen komen. echt weer Ook dat betreft in die natuurlijk, top mengen wollen. BD, die promotie En dat ken ik, degradatie. Vliene hier, echt hij voor het eerst oer de 21 meter west. Wint ze 4 erbij, keer de zelfs. stellen nog mee. En ja, dat hebben we natuurlijk ook met dit seizoen. Dat gaat natuurlijk snel. Isbrand Galema, zijn eerste sprong weer. En dat zocht er net onaardig uit, hè? Alleen hij gaat bollen in het koers. Dichtbij voor Nou, Isbrand maak het er Galema. voor het publiek nog even een showtje van, want uitspringen, dat kent er wel. Safe sprong, om het Maar zo hij kan te te briek, hè, zeggen. van een goede sprong. Hier kun je voor Ja. mij lekker opbouwen, zou ik Die, zeggen. ja, te breek En gaat inderdaad. hij hier de 17 meter neerzetten. En blijft Sterke 18 jongen, maar meter, ja, 14 van die stak die tegenstander. zelf recht erom hadden. Nog mooi daar overeind. En dan zien we weer Riemer Dirk Krol. Riemer Dirk Krol. Wat kan hij? In zijn Die had seizoen hier alles Zit heel goed vier in sprongen start, en dit heel ziet er goed weer heel goed uit, hè? Niet te veel Jongen, van jongen. achterin, maar zet een Komt mooie in de afstand neer. buurt van Ja, dat gele goed baltje. doen. Vorig jaar heel vervelend uit het Ja, vierde dikke seizoen sectie als geraakt begin is door altijd een lekker. blessure. Die kwam en nu dus... Vliene hier, de bleun hij mooie hier tussen. stilstaan. Uitstekend gedaan voor Riemer Dirk Krol. Boukje Dus de we Boer zorgen dat Boukje de Boer echt te water gaat. Maar die Riemer Dirk die bleef je toen bij de Pols haast stilstaan. En leefde toen echt meer dan een meter oer zijn persoonlijke record van toen heen. En kwam op Santje 24 zei de hol uit. de 17e Ja, ja, ik min de Santjes van Of Sander. Zandig zelfs. Toen Riemer Dirk, Op dat tweede wat plekje te weer die PR-flame die hier? Santje zo'n Santig. Santje Zandig nou. Liek in het begin even mooi, maar Ja, nou die stak die erg kleverig. Dus, oké.
Glen wat heen je steeds. Nou, mij is nog een keer. Precies, daarom. Oké. Santje zondag dus verleden hier voor Riemer Durk. Dat is nog altijd zijn persoonlijk record. Hij rekken daarna, jammer genoeg, uit het seizoen brutst de voet, maar is helemaal weer waarom. En liet je zien dat de vorm er ook alweer om zit te komen. Dat wie een van de weinige wedstrijden die ik vorig jaar heb. En toen sprong maar met je les, sprong uit de finale wel. Maar ja, dat wie hem ook gegund. Riemer Durk komt uit naar 16,60 meter voorlopig. En dat is het tweede plak achter de toch weer verrassende Peter Faber met die Santje 05. Bij de topklasse krijgen we Rutger Piersma. Piersma vorig jaar natuurlijk ook al bij de senioren. Kwam al tot 17,70 meter dit seizoen. Maar bij Rutger weten we ook dat als hij het op de heupen heeft, dat hij tot verre dingen in staat is. Even kijken wat hij ervan gaat maken. Hier Rutger Piersma. Hij woont hier vlakbij, dus kan hij zo heen. Direct scheef. Komt er nu nog even niet uit. Had er net het moment in zitten, hè? Nee. Zie er al wat raar in. Voor mij hier bouwde die zijn loop ik net goed op. We hebben net de optimale gang hier. Is daar de volgende. Nee. De dames vorig jaar dus nog bij. De meisjes springen. Hebben we bij de vrouwen nog één dame op een list die voor de eerste in actie komt. Tirza Bosma van Driels. De 14 meter. Dan gaan ze daar alle keer in sprong. Wat kent Tirza Bosma? Die kan zwemmen. Tenminste, dat hoop ik. Want ze hellen de andere kant hè? Nee, nou, ik vind het knap dat ze nou springt. Want Tienzi en Wazi doen ze een mooie tape op mijn enkel. Ze is geblesseerd op de training. Aha. Ik vind het knap dat ze nou al wel hebben kunnen. Nou, dan is dit wel de veiligste landing, denk ik. De prettigste. Nou, de vrouwensgroep. Daar zijn twee dames die de orenkant droeg hellen. Sigrid Bokma met 3,6 meter en Femke Rispers met 3,2 meter. Dat binnen de twee die voorlopig op het podium staan. Alle orenvrouwen binnen mij een weersprong begonnen. Bij de junioren staat na de eerste ronde op kop Peter Faber van Oldenhoven, Santje meter 5. Tweede plak is daar voor Riemer Durk Krol uit Heeg, 16,60. En derde staat daar Nota Bouwe Westert van Snits, 15 meter 14. En ertussen staan in de topklasse, daar staat op Ingen Tevens Hopma, 18 meter 14. Tweede plak is daar voor Sietse Bokma, 16,79. En derde is Jan Teerde Nauta met 16,75. Nou, dat ben voorlopig nog geen afstand om hoes te schreeuwen. Maar we gaan nog een tweede ronde te goeden. En na deze tweede ronde dan is er in elk geval sprake van een gildige wedstrijd voor het klassement. En mocht het waar zo mooi blijven zoals het nou is, dan krijgt iedereen nog een derde sprong, hè? Ja, de blauwe loop komt er over terug, dus dat belooft wat. Ja. Dus daar zijn we benieuwd naar. Als ik kijk naar de lucht, maar ik ben totaal geen weerman. Dan denk ik dat dat wel zou kunnen, maar misschien heb ik dat wel helemaal mis. Maar daar hebben we natuurlijk de TC voor, de technische commissie. Volgens mij hebben die zo ook... Freer Kramer is de laatste man van de topklasse die nog een sprong te goeden had. De toespringer. Met 1983. Joontje 83 eerder in Driels, maar hier begint ook hij toch op zijn toesbatten. Ook mij en wie het sprong. Deze sprong er even nog niet is, dan gaat hij dus te water. Ja, en wel of geen derde ronde. In principe is van tevoren gezegd 2 rondes. Dus dan zal het dus ook in deze tweede ronde nu moeten gaan gebeuren. En dat betekent dat alle leppers intussen minimaal 1 sprong achter haar naam staan hebben. En dat we nu in deze groep bij de tweede sprong beginnen. In ieder geval beginnen wij dan nu dus weer bovenaan. Want we hebben in ieder geval nog deze ronde sowieso te gaan. En dan zien we wel wat het met die derde ronde van komt. Dalvina de Jong ging in de eerste sprong te water. Gaat nu dus weer klaarstaan. Peter Faber heeft hele goede papieren. We beginnen weer bovenaan de lijst in de categorie junioren op de middelste batten met de leider in de wedstrijd, Peter Faber.
17.05 had erachter zijn namen staan. 17.05. Dat is voorlopig nog goed voor het eerste plak. Erg goed uit. Jan Brandsma ging te water, maar heeft gezien dat het niet een bijster super ronde En was. kan Peter Faber zijn voorsprong nog uitbreiden? Van geworden wat de rest heeft gedaan. Hier komt weer Peter Faber. Hier Daar komt zit er weer, daar zit er weer. Sjurres hoor. Zit-ie. Dit wordt de beste sprong van de jongen. Oh, wat kan die jongen toch uithelden. Peter Faber verrast dus alle keren weer met een keurige sprong. En dat is een roem over die line. En die line leidt op 8 meter, hè? Ja. Oh, mooi. Dit is sowieso verder. Die centimeter moest er altijd nog eens bij voorbij de 18 Jongen, meter. jongen. En dat doet hij dik. Dan gaat hij over de 18,5 meter. Bij de vrouwen. Douwina de Jong. En hier gaat Dovina. En wat doet Douwina de Jong? Oh, wat zit ze er dichtbij. Dit scheelde haast niks. En mag ik eerst een applaus voor Peter Faber. Peter Faber. 8 meter. meter, zo'n 60. Xavier had er zijn hele leven nog nooit geweest. Hij flikt het hier in het heidenskip. En hij is de vierste van de hele jongen. Van de hele dij. Want ik van beetje. En dan heb je hier nog dat aan, hè? Ja, Nee. hij is heel flauw. Oh, mooi voor de jongen. Junior Peter Faber van Aldo. Eerst gaan we naar de Nee. Brandsma doen. En naar het Bronsma, Helaas te water. die is hier gewoon 2 keer te water gegaan. Die kan dus niks beschrijven van zijn klassement voorlopig. En die zal je net fleurig van worden. Nee. In potentie natuurlijk een van de beste lepers die we hier hebben. Ja, we hebben Goed. naar Brandsma gaan te water. Maar we hebben goed nieuws. Net. Want er komt een derde ronde. Naar de andere kant komt op eraan. nota. Dat betekent dat we dus wel 3 keer gaan springen. Als het natuurlijk droog blijft. En dan gaan we vanuit. Dus die derde ronde komt er gewoon bij. Maar die derde ronde... Wielst de organisatie nou omroept dat er na alle gedachten toch een derde ronde komt van Elsenien. Want die zitten er nu even goed in. Dus dat betekent dat na Freek Kramer, na Brandsma meteen weer gaat springen. Zoals die gewoon 3 keer hebben gesprongen. Als dan de dames, de junioren en de senioren topklasse een derde ronde hebben gesprongen. Daarna gaan de meisjes topklasse, de jongens en de overgangsklasse nog 1 ronde springen. Nou, ik denk dat dat wel duidelijk is, toch? Het wordt nog bekendmaken dat er een derde ronde plan staat, maar dat deze groep die nu in actie komt, eerst haar derde ronde springen mee en dat dan de lepers die de wedstrijd begonnen met waarsprong nou de kans krijgen om een warming-up te pakken en direct daarna hun derde sprong dwaarmaaien. Dat hij ook nog een derde sprong te gaan heeft. Dat maakt het wel Minne Smit van Weensum staat klaar bij de junioren. Daarmee kun je tactiek eventueel nog veranderen of anders gaan bepalen. Die de eerste keer te wetter en zal nou dan graag een afstand deel zetten willen. Dat hij nog 2 rondes te gaan heeft. Slingert hem eromheen. Nou, Al weten we komt natuurlijk over dat dat lijntje hij van anders 15 moet meter. wagen heeft. Dus dat is iets Had dus wel een afstand, maar echt tevreden kan ik me haast niet voorstellen dat er is. heel erg lekker. Hier komt Marije Rijtsma, die heeft nou wel aan de andere kant en pakt ik aardig hechte Sjurres. Prima gedaan. Die pakt je brutaal de leiding, hè, bij de vrouwen. Mag nog een keer Ja, verder. de underdog, hè. Kan het nog een keer verder. Ja, als ze dan overgaan, dan is ik voor het nee. Keurige sprong, hè, van Marije Rijtsma. Dus ook Marije Rijtsma hier richting die 14 meter, een dikke 13 meter sprong. En die neemt hier de leiding over van Sigrid Bokma. En wat kent Tevens Hopma? Ik heb nu al zin in de derde Hij ronde. is En nog we de zien leider bij de waar we topklasser, mee. 18-14. Hier komt Tevens Marcel, Hopma. deze sprong het helemaal de mist in. Direct al zakkert hij naar onderen. En dan Nee, is natuurlijk Tevens mooi blijft staan ook op Tevens dat 18-14. er gewoon En dat is voorlopig nog wel goed voor de leiding in die topklasse. Maar er komt nog een hele rits achter hem aan. Wilst Marije Rijtsma in die de leiding aanneemt bij de vrouwen, zij noteert 13,82 meter en is de nieuwe koprenner. 15.05. Kunnen we voor hem noteren en Marije Rijtsma 13 Die Peter Faber, dat is wel een verrassing van de jongen voorlopig, hè? Die 1860. Dat vreesde de boer even op, heb ik het idee. Hier de wedstrijd ik even nodig, want we kakken een beetje in. Protte wiertsprong, protte aanswaaiers. Weten we meer, nu ook met het oog op En zo'n de derde tapsprongje ronde. dat Ja, maakt het het toch hart weer toch wel wat harder slaan. anders.
Bouwen Westert van Snits staat klaar bij de junioren. Staat voorlopig op het derde plak met 15-14. Hier komt Bouwen Westert. Zit ook En dit ziet er beter uit, denk ik. En ook hij daar Nou, net voor weer die 15 Daar over de 15 meter. Nou, Het zal 14. misschien Ik denk ietsje dat het verder een wezen, stukje maar net verder is. volle. Prima gedaan. Tevens Hopma komt nog tot 13,56 voor de Dan krijgen we bij de vrouwen Femke Rispens. Begon zo net rustig aan met 16 meter 75. Begon mij 13 meter 12 staat en nou treden mij. Want ja, als iemand ver kan, dan is het ook En maar nou komt ik weer in de buurt van het baltje. En dat betekent dat ze haar verbeterd. Dat is altijd erg lastig. Ik denk dat zij minstens tweede staat nou. Even zien, ik denk dat het ietsje minder 4 is. Als die 1382. 15 meter. Maar zij verbetert nou wel. Vliene hier sprong ze nog bij de famkes. Nou haar debuut hier bij de vrouwen. De eerste wedstrijd te winnen bij de junioren met 1928. En wat kan je hanteren nou ta? Ik staat voorlopig derde met 16,75. Maar ja, dat is net een afstand waar je vleuren van wordt. Wielst Femke Rispens in die haar verbeterd naar 13,46 en daarmee tweede is bij de vrouwen. Dat werd wel duidelijk dat ook Je hanteert een auto. Kan hij meters pakken? Je hebt allemaal een koers. Nou, zeg maar. Ja, jammer hè. Ja. Kalema was toen uit de richting al buiten de sector. Dan hoop ik dat het dit varianteren meevalt. Dan zal hij ook met deze afstand niet enorm tevreden zijn. Bouwen Wester bij de junioren had hem in die een beetje verbeteren. Qua afstand, hij is nu naar 15,37, maar blijft hij mij op het derde plak staan. Achter Riemer de Krol met 16,60. En 4 achter de ongenaakbare leider der Peter Vader van Oldenhoven met die prachtige 18,60. Een dik persoonlijk record. Waar zo hen daar als zit springen maar de tekst. Wie dat kennen, ik denk dat Rutger, Wietse en Minne de meeste kansen hebben om er ook in te gaan. Ken nog steeds. Leuke groep dit hier, de junioren, daar zit echt wel weer potentie in. Ken nog een leuke wedstrijd worden zo. Gewoon 18 meter 67. Begon met 17,05. Wietse Nauta is de eerste die een ongeval doen kan op die vierde sprong. Hij gaat weer in koers, hè? Ja, viel het al, dan had het geen zin om terug te klimmen. En daar ligt de derde afstand op Boven-West. Nou, hij hier de eerste sprong en wie het sprong. Daar komt Wietse. Zet nou wel een afstandje del, maar dit zal hem in het klassement net helpen. Nee, dan komt hij op zijn tweede sprong. Ja, dat is boeiend ijs. Er komt nog een trainersprong. Voor de tweede plek. Attentie voor nationaal recordhouder Marit van der Wal bij de vrouwen. Kan zij de Pools nou wel hoe de punt krijgen? Ja, dit ziet er beter uit. En nou die metersmeidje. Ja, dan is het toch maar een sprong die nog lang net perfect is. Makkelijk oer het lijntje. Neemt zij hier de leiding hoor. Ja, dat is ik een beetje onhaastaan verplicht vanzelfs. Maar het maakt maar even. Ze kan nog een heel lijn uitkoers. Het zal daar net tevreden over wezen. Maar in elk geval stiert ze nou werd ze steen namelijk boven in die groep. Bij de vrouwen. Wat kan Sietse Bokma zijn tweede sprong? En nu is de insprong inderdaad beter. Sietse Bokma die won de eerste 2 wedstrijden en eigenlijk hier neemt hij de leiding oer. Dan betekent dat hij verder is als die 18-14. Echt alleen op gang komen, maar dat komt wel door zulke soort En dat is meer iets wat bij hem past. dan dat balletje. En dat lijkt nu gebeurd te zijn hier door Sietse Bokma. Ja, Marit van der Wal heeft even zien waar je de basis bij de vrouwen normaal sprutsen. Zij noteert de eerste 14 meter sprong bij de vrouwen, 14,24. Ja, laten we eerlijk zijn, vanmiddag je in de tweede klas win er 3 vrouwen over de 14 meter. Dus die groep daar, die rammelt wel onderdoor, hè? Ja, bij de man ben een paar terugkomen en bij de vrouwen dus ik. En die kan ik aardig plat jullie hebben.
Eerst zoeken we naar Rutger Haanstra, want die wil natuurlijk die trui verdedigen. En dit ziet er goed uit. Rutger Haanstra. Kan hij hem zijn recht horen? Nou, hij in elk geval redelijk recht. Die echt oer die lijn. Ek oer de 18 meter, maar ik denk dat Peter Faber nog een beetje verder is. Weet wie nooit verder, maar je ziet ik ben een hoop dreiging in, maar ja, Rutger heeft het toch wel goed onder controle, dus dat is wel mooi om naar te zien. Technisch een hele mooie klimmer, beheerst, En komt hij tot sterk. 18,30 m. Wilst de leiding bij de topklassers nou in handen is van Sietse Bokma bij 18:30. Wachten we nog even op de afstand van Rutger Haanstra bij de jongen. 18,8 meter, keurig oer de 18 meter. Nou, prima voor een tweede sprong. En hij had nog een tredde te horen, dus dat belooft wat. Leuk. Hopen dat er een mooi uitbouwt. Sigrid Bokma. Sigrid Bokma. Oeh, wat zit ze er dichtbij. Lukt het nu even niet, gaat zij daar te water. Want inmiddels staat zij niet. Bloed steen dus op die 3 meter 6. Dat weer naar de eerste ronde de vierste sprong. Nou is ze intussen afzakken naar het vierde plak. En dat brengt ons bij Fijke Stellingwerf in de topklasse. Maar natuurlijk trainend hier bij het Heidens Cup. Wat gaat hij doen in zijn tweede sprong? Want tot 1880 dan doe je goede zaken in dat klassement. Fijke Stellingwerf. Zeker goed, dat klemmen nu ook. Kan wel het meters pakken. Uitknallen, ja, makkelijk. Nou, net helemaal tevreden. Dan toch wat te vlug hoe nog. Sprong voor Fijke Stellingwerf. Vorig jaar. Maar het is in elk geval een stuk beter als in de eerste sprong, want toen moest er zwemmen. Dus het persoonlijk record neerzetten op 19,62 m. Bij de junioren staat klaar Ties Jan Boortsma van Nijlaan. Daar bij de dames zullen zijn. En bij de vrouwen 46, dat is net zo'n afstand. is Anneke Broersma. Anneke Broersma dwaan de stak te zetten. Maar dit is Ties Jan Boortsma. Die sprong is goed. Kan die nou wel op deze punt? Nee, Ja, die krijgt hij niet voorbij de goal. dat is En gaat hier net genoeg. Hij blijft staan op die tol van 20 van zijn eerste sprong. afstand staan. 60. Maar het dus dwaan in zijn te redden en laatste Dan zijn inderdaad kans. Peter, Rutger en in de Turk. De jongens van vorig jaar, die maken hier dus nu even de dienst uit. De top 3 daarbij de junioren in hun eerste jaar. Dan doen ze goede zaken. Ja, maar eerst laat je het Heidenskip zeggen, dan gaan we het ook over knallende afstanden en persoonlijke records. Dat gaan we jong nog net heel goed, hè? Nee, hier nu zit er, maar ik hoop dat er nog een beetje komen. Nou, eigenlijk te waar, hè? Want bij de jongens wie Jelme de Jong, hè, prima met dat persoonlijke record van 14,89. Dus kijken we naar Anneke Broersma. Deze stok staat nog te ver. Ik ben correct net. En we moeten ook Anneke loslaten. En Anneke Broersma had te waar golfjes achteraan namen, te waar keer een weersprong. Dit is Peter Faber. Eerste jaar junior. Ja. Liesbrand Galema. Concentratie. Achter hem Ries van der Wal. Die coacht hem. Daarachter Rutger Peersma en Freek Kramer. Alle mooi in het tenue van het Heidenskip. Alle thuisspringers. Zo'n dus weten matten wat je ken en mogelijk is. Wat ken Liesbrand Galema? Dit ziet er volle beter uit. Als er nog maar recht horen kan. Liesbrand Galema met dit dan de sprong. Jij hè? Geweldig! Dit hier de wedstrijd nodig. Dit ken hij. En nou komt het eruit, hè? Jongen. Ja, dat is veel, meneer, met prachtig mooi, hè? Ja, en die uitlading van hem, die ontlading bedoel ik. Dik voorbij de 19 meter. Jongen, dit is waar we op zitten te wachten. Het ziet er al een skonsje aan te komen. Wat hij hier neerzet. Maar dit weer een Ja, hele mooie, hè? hè? 2 rondes genoeg, hè?
Ja, Hij droomt er dan ik van, ondergestrekt uit. Nou ja, heel vaak ga je daar de tijd net voor, maar dit is een keurige uitvoering. Voort even. voor Isbrand Galema, 20 meter 23. Ja, 2023, dat is voor Isbrand Galema de eerste van het seizoen. 20-01 gesprongen. En ik dik de leiding. Wielstier Riemer de Krol zien sprong de mist in geen jocht. Nou, dan is de wedstrijd nou in Brutsen. Dit is een topklassewaardige afstand. 20 meter 23 van Isbrand Galema in een prachtige stijl. Er wordt wat ik nu allemaal zie komen. Zo. Hier komt Boukje de Boer. Boukje de Boer. Lekker in de stok en klimt Boukje de door. Boer. Ja, mooi gedaan voor Boukje. Ook richting. Verbetert haar aanmerkelijk, want de eerste sprong wie het sprong. Ja, Isbrand knalt hier die wedstrijd open. En dat mocht ook wel even. Met 20 Nou. meter 23. Zo kan het dus wissen. Erg lekker. Ja, dan gaan we in één keer met een mooie sprong op rij. En daarmee hem op 1, Sietse Bokma op 2, Tevens Hopma op 3. En dan doet Isbrand Galema een hele goede zaken voor het klassement. Want hij hier de eerste wedstrijd in Burgum hier direct al 20 meter in. Dus hij zit nog in het klassement in één klap oer de 40 meter. Nog wel correct achter Bart Helmholt. Maar hij is bijvoorbeeld Sietse Bokma nog voorbij. Ja, nou, dat kreeg ze. En aan mij nog een keer. 12 Ik nog, ja. voor de Boukje de Boer. En Riemen door de Krol. Boukje de Boer noteert 12 meter 90 Piersma. bij de Wat kan Franje. hij zijn, En hier tweede zullen we ronde? Rutger Piersma. Die dikke Perster, koers. sprong uit ook net voorbij. Die Nou, in elk geval wel droeg nou. Ja, Maar echt fleurig zullen we er net van ik worden. had al gezegd dat ik totaal geen verstand heb van het weer. En dat zie je weer, dat het toch ook aardig donker begint te worden. Maar Dus de loft achter u weer een beetje aan de donkere kant zit. Maar we kunnen in ieder ja, geval het is de tweede droeg ronde, nog. die kunnen we afmaken. Daar gaan we sowieso voor. En dat was sowieso al goed gepland. Dat gaat ons lukken. Ja, nog 12 sprongen en dan hebben we een volledige wedstrijd. Dus, Ook Frederik Kramer. Dus die twee Dat is in elk geval rondes, goeie ijs. dat Wat er gaan ook gebeurt en wij hij, dan hebben we in elk geval reglementair dan zien we daarna een wel guldige wedstrijd en kan het klassement dus gewoon opmaken worden. Rutger Piersma, En hoe langer het droeg is, 16 meter, hoe meer treden rondesprong er mogelijk Frederik binnen. Kramer en Tirza Bosma. Tirza Bosma sluit de regen bij de vooral in topklassers. Hier komt Tirza Bosma. En die gaat nou wel naar de andere kant. Zet in ieder geval een afstand neer. Krijgt een afstand op papier. Maar echt blij zal ze Land er, voorzichtig, maar we snappen nou van wissen hoe dat kan. Want zij ziet van de weekend nog in tape. betekent dat Douwina de Jong Met zo een de stap ankelblessure. en Peter Faber. Maar kan gelukkig wel We los. vast er nog een keer zin in, Peter, toch? ja, ze wil alles voorkomen te degraderen. Dus ik vind het knap dat ze er nou besteedt. Maar zag geweldig uit. Nog één topklosser zal er in actie komen. En dat is Frederik Kramer van het Heidenschip. Frederik Kramer heeft Hij is de laatste man op de list. Daarna beginnen we met de tweede ronde in die categorie. 79. En als dat alle keer aanwerk is, dan krijgt ik de famkes, de jonkjes en de oorlogsklassers hun tweede sprong nog te goede. Eerst Frederik Kramer. Maar goed, you'll never know. Dit liep het beter. Dit liep het volle beter. Ja, sure. Nou kan hij ook meters meisje. En dan moest dus even zien. In die top 5. Op het lijntje van een jontje meter, toch? Die 19 meter. Dit liep het mij wel zat daar. Voor Frederik Kramer. En zo'n afstand kun je ook zeker. Ja, dit is een prima afstand. Hij geeft een aardige koers, hè? Dat dan wel, maar Even vuurwerk en dan volgende meer. hij weer in Drielstik al oer een jontje 80. Dus die bouwt ik een mooi klassement op zo. Hij kent wel. Volgens mij nog altijd de houder van het Frieske juniorenrecord. 20 20, 44. Frederik Kramer. 18 meter 76 kunnen we noteren van Frederik Kramer. Mijn stip 12 meter. dus 90 op noteren. tweede plak daar in de Oh, topklasse. Nee, dat is het niet. Zegt Johanna nu. Oh. 11 meter 91. Pardon. Ja, Nou, we wachten even op de 11 correcte meter 91. afstand. Dan hebben we 2 rondes gehad en we gaan Ja, proberen 1876. voor de derde ronde. Klopt het. Tirza Bosma bij de vrouwen noteerde Alve 91, bloed en mij 6e. En daar beginnen we weer bovenaan de list, dadelijk met Douwina de Jong. Die maken gewoon hun rondes De af. middelste batter, de Bij de aangename junioren verrassing bij de junioren. Peter Faber, eerste junior. 1808.
Prachtig persoonlijk record van 8,60. Dit is dus een leiding. En in de topklasse staat straks Kleer Nart Brandsma de man die tot nu toe 2 keer weer sprong en dus nou echt wel een afstand zetten moet. Dat begreep je al, 2023. Verleer Kramer op 2, 1876 en Sietsebokma op 3, 18,30 meter. Tevens Hopma ligt op 4, dat is eigenlijk dan de finale plekjes. Maar Isbrand Galema die had hier de wedstrijd die hebben brutsen, want dat was een formidabele uithaal. Keurige sprong. Wiels we eerst joggen naar Douina de Jong. En die bleef van de tweede keer achter elkaar in het water hangen. Te water. Die zal net tevreden wezen van de jong. Peter Faber, de verrassing bij die junioren, die kennen overwegen, ik snap het. Nou, dit is alles of niks, nou het is niks man. Maar hij zal een zeer tevreden man worden, want Sion en hoe dan ik net mistaken. Nee, dat liep me net, nee. Persoonlijk record van 8,60 meter. Daarmee hier in de topklasse gewoon trainerstien. 2 keer te water. Dan doe je het goed. Naar Brandsma. Maat nou wel droeg. En maar ook nu gaat het niet. het gaat wel mis. Nee, het is net de jongen van Naart Brandsma. Die had de smoor in. Vandaar ook die reactie. Want hij had het echt wel in hem, hè? Om 4 te springen. Maar het komt er Joert net uit. Nee, maar het krijgt een val en dan hoeft maar iets onderdeeltje fout te gaan en dan heb Geo Briek of snel concreet. Ja, die Vliene hier zei dat hij in het begin van het seizoen probeerde werk hier om die vorm te pakken. Maar op het einde van het seizoen knalde er een Friese record uit, pakte de Friese titel. En dat maakte toen een product goed, maar ja, je wil graag daar op verder. En dat is Joert in elk geval net slagen. Die tsunami die daar over Marten heen is gegaan. En over Maren. Nou, en wij vielen toch weer een paar lietse spatjes. Oh, die Auken die is zo lenig. De wedstrijd is gelukkig intussen geldig verklaren. Ja. Ja. Maar ik vrees dat we even weer een kwarte pauze inlassen moeten. We zijn het al, er komt een donkere loft aan. Het ben gelukkig buien, dus ze gaan ik wel weer roer meestal. Gaat het regenen? Hoe is het mogelijk? Het klopt maar ook nog. We moeten even de wedstrijd onderbreken. Nou, dat jou dus wel mooi de gelegenheid om even een tussenstand te gaan. Ja, dit was dus wat voorspelling. Bij de topklasse Fralië. Wat we gaan doen. Wil ze eerst even een paraplu boven ons holen door? Besluiten. We hebben in ieder geval 2 jongens. We hebben hier de bui. En het is even een beste. Hoe snel krijgen mensen van het terrein af? Ja. Dat is dus zo. Ja. Ja, ik denk dat de wedstrijd wel voorbij is. Ja, maar goed, we wachten het even af. Blijf er vooral rustig zitten. We komen zo bij u terug. Het rijdt hier in het heidenskip eventjes. En je begrijpt dat dan het vierliep even onder Brutsen worden had.
Nou we zitten even te schoelen onder de paraplu in de rijmpauze. Misschien kan ik even van de gelegenheid gebruik maken om even een tussenstand te aan van de wedstrijd. Zat hij er rond nota voorsteert. Nee, 2 ronden in alle groepen. Bij de Famkes gaat onder leiding Inger Haanstra met Tretje Santje. Tweede plak is daar voor Pietrix Westra met Tretje Alve. En op de derde plak staat Manon Koehoorn van Snits met Alve 83. In de topklasse jongens, daar gaat onder leiding Wietse Steensma, 1529. Tweede plak is daarvoor Jelmer de Jong van Tjong, met een prachtig persoonlijk record van 1489. En de derde plak op dit stuit is daarvoor Douwe Abma van Hommerts, met 1456. In de oorlogsklasse, daar is op dit stuit de nummer 1 Bouke de Jong, 1663. Tweede plak is daarvoor Jesper Demmer van Warkum, 1575. En derde is daar Niek Vaassen van Ljouwert, 1518. Bij de vrouwen in de topklasse, daar gaat onder leiding Marit van der Wal, 1424. Tweede plak is daar van Marije Rijsma van Driels, 1382. En derde is daar Femke Rispens. En zij noteerde ontnota 1346. Bij de junioren topklasse, daar is de grote verrassing. Eerste Iers junior Peter Faber van Aldenhoven. Hij leepte een prachtig persoonlijk record. Nadat er eerst al Santje 05 noteerde. Een PR van 8,67 meter. Gaat er 4 on kop. De tweede plak daar is voor Rutger Haanstra, de man in de Friese leiderstrui. 8,8 meter. En derde staat daar Riemer Dirk Krol met 16,60 meter. En in de topklasse, daar toch wel verrassend onder leiding, met een prachtige sprong, Isbrand Galema. 20 meter 23. Hij ging er gestrekt uit. Het was een plaatsje om te zien. Tweede plak op respectabele afstand. Freya Kramer 1876. En derde is daar voorlopig Sietse Bokma, de man die de eerste beide topklassewedstrijden won. Hij staat nu derde met 1830. We wachten op het zijn dat het je dadelijk droeg wordt dat er een derde landen nog geleerd worden mee. Dat geldt voor zowel de tweede deel van de lijst als het eerste deel van de lijst. Voorafgaand onder deze wedstrijd wie al besletten dat omwille van het waar er eerst verkeersen is om iedereen 2 keer leppen te letten in steed van 3 keer. Zodat er in elk geval een gildige wedstrijd noteerd worden kan. Nou, dat is slagen. En alsof de duivel er met water iedereen weer 2 keer west en dan gang de hemelplaten maar riepen. En dus zitten we voorlopig even te wachten. Ja, Wisse, hoe skast het in? Komt er aan nog een droge bui hoor? Ja, ik ben geen Piet Paulus man, maar ik hier van tevoren niet dat het dat het moeilijk was om de wedstrijd uit te leiden. Dus ik denk dat het zou wel een beetje trouble gaan, maar we hopen van net natuurlijk. Dat ze in de bus hebben hoe het te lezen binnen, hoe het ze gaan doen. Nou ja, alle waarkaarten en alles wat erbij hellen. Als het zo is dat er te volle buien nou volgen, dan zullen ze misschien toch de beslissing nemen matten dat de wedstrijd over 2 ronden aansluiten wordt. Dat er in elk geval een klassement is. En dat die tweede ronde dan Joert vervalt. Maar tot die tijd binnen we natuurlijk even in afwachting. De leppers kennen even schoelje onder dak. Ja, dat is natuurlijk ook net bevorderlijk voor de concentratie. Ook net voor de spieren die dan gaan aankwollen. Maar ja, dit is echt helemaal in Friesland.
Nou, geen druppels meer op het water. Nee, het leek het dan toch weer even droog te worden, maar ik ben benieuwd wat de organisatie beslist. Het is hier weer even droeg in het Heidenskip, maar is het lang genoeg droeg om de tweede ronde aan te werken? Of zeggen ze van nou, we hebben in elk geval een jollige wedstrijd, laten we die maar bij litten, want dat het een moeilijke lepperij is, dat is ook wel duidelijk. Een protte wiertsprong, een protte mensen uit koers. Op een enkele uitzondering, nee, haast echt geen tapsprongen. Ja, Peter Faber en Isbjörn Galema zijn een positieve uitzondering geworden, want die hebben geweldig gesprongen. Maar voor de rest is het net een hele bijzondere wedstrijd, hè? Het is net denderend, nee. De leppers komen wel langzaam tevoorschijn. We gaan wat een vroegjeugd wessen, want Ja, helaas wel. dat is de volgende buil, hè.
Nou, ik denk dat er nog even een les nodig is, maar als het heel iets zag dan zou ik zeggen van jongens, het is mooi geweest. Het is nog maar de tweede wedstrijd van het seizoen. Het is bij uitstek een simmersport. Nou, het is nou even geen echt simmer hier, hè, dus... Nee, en Liepers ben koud, denk ik. Want ik zit daar alleen maar stilstaan, dat is logisch, ik. Maar ik denk net dat... maar ik hoop het wel. Nou, ik hoop alleen nog dat het kan. Ja. Nee, Er is ongetwijfeld oorles bij de technische commissie, de wedstrijdleiding, over de te nemen stappen nou. Nou, ik denk dat in elk geval Peter Faber en Isbrand Galema heel blij binnen dat er 2 keer sprong is. Ja, dat is Hun vierde afstand binnen daarom Yildig. Die nemen ze mij in het klassement. En ik denk dat Isbrand Galema mijn stip op nummer 2 staat in het klassement nou. Nog altijd wel achter Bart Helmholt nog. Want van de eerste 3 wedstrijden tellen de 2 besten. Dan is Bart Helmholt op dit stuit nog krijgt wat verder. Want voornamelijk door die eerste wedstrijd, maar die 20 meter fjouwer en ja, dan maken ze dan een klapper. En hier nog een jongetje 58 bij, dus dan kom je over de 40 en een hele meter. Isbrand die had 20 meter 20 in het klassement en Joert 23 erbij. Dus die komt er aardig naar ta. Ik over de 40 meter. Dus ziet ze ook maar voorbij. Ik zie dat ze de matten al weer uitvouwen. Er komt toch weer wat beweging op de scores en we krijgen zo de indruk dat ze toch nog een muziekje willen. Die derde ronde er doorheen te jassen. Nou, als we de Liepers leeuwen maaien, dan denk ik dat er toch nog weer actie ondernomen wordt voor die laatste derde ronde. Mag ik vuur? Vuur. Dat wordt niet meer gesprongen hoor. Ah. We hervatten de derde ronde hoor. Ja. Nou, Jo Gerrit. Dat is wel leuk. En na zo'n regental lopen mensen voorbij. De commentator Johannes Haanstra die roept het op dit stuit om. Er is besloten om toch een derde ronde van start gaan te laten. Het doet me altijd wel goed hoor. Dat iedereen denkt dat ik het voor het zeggen heb. Want ik zet Ger wel aan het werk en die luistert wel.
En dus kunnen alle polstokken weer helemaal uitdroegen worden, kleerzet worden. Het heeft geregend. En dan beginnen we dadelijk weer Konden we even niet verder. tuliepen. Alle categorieën, maar je nog 1 keer springen. De derde ronde gaan we afmaken, althans dat gaan we proberen. En dan gaan we kijken of we die nog... En dan zien we zien dat er nog verroring komt in die tussenstand. Je weet het niet, hè? Nee. Aan de EHBO zal het niet liggen, toch? Nee. Hartstikke mooi pak aan. Dus capuchon op en klaar. Dus dat maakt niet uit. Goed. Dovina de Jong had gesprongen en ging te water. Peter Faber ging ook te water. En Narre Brandsma niet, maar had wel zijn derde sprong gemaakt. 15,29 meter. Dat betekent dat we naar de tweede sprong gaan, of de derde sprong gaan. Maar ik bedoel van de tweede persoon in de groep. Marije Rijtsma. Zij gaat dus verder. Heeft het haar even mooi opgestoken. Is er dus helemaal klaar voor haar derde sprong. Marije Rijtsma, die is dadelijk onbar bij de topklasse vrouwen. Minne Smit Op de middelste batten gaan we dadelijk uiteindelijk met Minne Smit. derde schans. En op de vierde batten, daar zag ik staan Tevens Hopma. Nee, Jan Teerde Nauta mag ik zeggen. Dan zie ik Jan Teerde staan. Slaan we tevens over Jan Teerde? Ja? Oké, jongen. Als jij dat vindt, dan, als jij dat beter vindt, dan doen we dat. Ja. Ja. En na die derde ronde, als het dan ook allemaal droog blijft, dan volgt ook meteen de prijsuitreiking in het zandbed. Dat hebben we vanmiddag ook gedaan, dat doen we vanavond ook. Dat vindt dan meteen daarna plaats. Dat is hier tegenover de bus waar Lars staat en Amstje zit, de lichte vrouw. Daar vindt dan de prijsuitreiking daar plaats. Is toch een lichte vrouw? Vrouw van de lichte. Vrouw van de lichten. Lichte zeden. Nee, vrouw van de lichten. Ja. Niet van de lichte zeden. Dat is wat oors, hè, gratis. Ja. Dat mooi net Simburg. Oh, ja, die ben wel weer los trouwens. Ja. Maar wel op afstand. Ja. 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 Zet maar op green. Dat is misschien ook maar beter inderdaad, ja. Ja. Maar zet hem maar op groen. Anso geeft groen licht. Ja, ik vond hem zelf ook wel leuk, ja. Nee, maar, ja. Groen licht. En hopelijk komt hij niet op rood, want dan mag je niet meer. Nee. Nou. Lijkt inderdaad wel NWM op de ochtend. Ja. Ja, dat doe ik vaak samen met mijn broer. Dan gaat het nog erger. Ik versta je niet, Ger. Ik heb je nog nooit verstaan. Goed, we gaan los. Marije Rijtsma is er al lang klaar voor. En die toont het goede voorbeeld. Want die denkt, ik ga nog een sprong maken. En ze heeft gelijk. Want ze had 13,82 meter had zij al neergezet. En dat is voor haar doen een prima sprong. En daarmee ligt ze ook tweede in de wedstrijd. En daar kan natuurlijk altijd nog wat bij. Marije moet eerlijk zijn. Die ziet natuurlijk ook wat er in die tweede klas gebeurt. En voelt ook de hete adem van die andere dames. Die gewoon allemaal in die eerste klas willen. En wat mij betreft mogen ze er allemaal in. Maar helaas, er mogen maar 8 in die eerste klas bij de dames en niet 12. Minne Smit dus op de middelste schans en op de verste schans. Tevens Hopma heeft zich afgemeld voor sprong 3. Gaan we daar verder met Jan Terenauta. Had dus al de 16,99 meter. Had hij staan. Daarmee ligt hij op een 5e plekje.
op koers dus voor die finale. En hier komt Marije Rijtsma. Zit weer goed in de stok. Krijgt weer de Nou, te klimmen. dan kom je Ja, toch en- nog redelijk die pauze uit, Marije Rijtsma. ervaring leert wel dat na Stiert een regenbui voorlopig het vaak hele tweede goede daar in stroom die topklasse vrouwengroep met Tredje 82. Maar het, Ja, dit zijn zal net heel vol veel vierde renners die wedstrijd, dat Tredje doen na een 82. regenbui. Dan komt er in één keer een hele goede sprong. Dus Jan Terenauta, daar komt hij. Insprong is goed. En wat ken Jan Terenauta? Daar bij de senioren. Ken die hem nog verbeteren? Maar in ieder geval wel een Nou. centimeter notering. Centimeter zit er wel in, En dat is maar altijd beter dan die 16 meter 99. Dus niet verkeerd. hij hier nog steen 16,99 van de tweede sprong. Dus het ligt erop dat er hem toch wel een beetje nog verbeteren kan. Dat is niet verkeerd. Hij had natuurlijk al 13 meter 82. Maar laten we zien dat Marije Rijtsma komt daar treetje 60. Femke Rispens begon ook En dan goed. ben we op de middelste bata bij Minne Smit, de junior uit Weensum. Te klooien met, Stiert ontnota vijfde met 15,05 in die groep. Dus als ze dat recht houdt, dan trekt zij hem ook zo naar Maar had en voorbij. dit hier ook al een paar keer zien dat hij wel volle verder kan. Meneer Smit is er ook klaar voor, staat dus klaar voor zijn derde sprong. Daar komt hij aan. En dan komt er Doekt in die insprong polstok goeie. en Dit is slingert wel hem dan heel over de derde goed. punt en pakt toch wat meters. Net een aapje wat dat betreft. Hij verbetert Maar zichzelf houdt wel hem bij deze inderdaad sprong. goed. Ja, En van het klassement goede zaken. wel voorbij die Want dat zijn alle gegeven centimeters die het onder het eind van de rit heel goed van pas komen kennen. En ik, nee, de eerste promotie-degradatiemoment natuurlijk. Want ja, als je moet bij de eerste 8 zitten, wil je in de eerste klas leppen blijven als junior. Nou, daarvoor doet er goede zaken. En weet natuurlijk, deze wedstrijd verloopt nog anders dan anders. Eerst 2 wedstrijden op zijn naam. Nu staat Isbrand Kouwen daar. Femke Rispens bij de vrouwen stiert op dit stuit op het derde plak met 46. Maar kan daar natuurlijk nog verhoring in brengen. 79. Zit er nog meer in van Femke Rispens. Oeh, ze gaat wel heel heeg, maar ze gaat ook heel briek. En gaat hier dus inderdaad... Maar je zegt me toch even bij wat de oude Femke zat bij haar koen, namelijk dat ze een stok helemaal uitklimmen kan. Natuurlijk jammer dat ze te water Alleen nog, ja, het mag wel jocht, hè? Ja, een van de weinige vrouwen die echt heel snel klimmen kan. Komt vooral omdat ze sterk is. Daar Ja. de volgende. Had misschien niet Us gedacht. eigen binnen nou jochten Maar op gaan we zeker Sietse Bokma in de topklasse, want dat is de man die tot nota beide wedstrijden wist te winnen. Hij doet het niet verkeerd. En op dit stuit stiert Sietse Bokma op een derde plak met 18,30 in die wedstrijd. achter Freya Kramer en 4 achter Isbrand Galema. En Sietse Bokma is natuurlijk ook een jongen die geregeld die 20 meter springen kan. Dat die er de eerste beide wedstrijden al. Laten zien wat betreft die 20, Kan dat nog een keer doen. Ik denk dat er een beetje te vlug hoe gaat ervoor. Misschien mijn persoonlijke mening te laag in de stok. 18,30 hier er steen. Komt er wat bij, denkst? En krijgt u dan dus daardoor trekt Oh, u dus niet net stil. vol in ieder geval dat er wat bij komt. Komt wel weer in de Spanbron. buurt van zijn 18,30 meter. Is totaal niet verkeerd. Op de middelste batten, daar zorgen we naar Bouwenwestert. En Bouwenwestert, wat doet hij? zit weer lekker hoog in die stok, jazeker. En weer verder hoor. 14 hier er, 15,30. Nou, dit zal ik wel ergens Ja. daaromtrend Als je wijzen. rechtover gaat. Wils ziet ze bok maar deze keer tot 18,26 meter komt. En is het de mij dus op het derde plak steenbloed voorlopig. gaat best goed vandaag. Bolwestert 15,59. Bij de Geven we hem nog 3 vrouwen, seconden en dan stiert Kleer dadelijk Marit van der Wal, de leadster in de wedstrijd, met 14,24. prima. Nota ik de enige hier in de eerste klasse die het over de 14 meter kwam. Wilson van der Midje bij de vrouwen toch draaien deelnemers over de 14 meter in. Marit van der Wal, ja, die gang aan eind uit koers. Zal nog net helemaal tevreden wezen. Maar ze jocht in elk geval haar Friese leiderstrui absoluut net in gevaar komen. Die hangt stevig om haar schouders. Daarna staat zij aan de leiding. Zal ze niet tevreden mee zijn. Kan er nog wat bij op. Hier komt Marit van der Wal, gaat ze nou wat rechter? In de stok. Ja, gaat nog iets. Ja, die pakt nou nog een heel eind erbij nog, ja, van het klassement.
En zet nu wel dus... Ja, helemaal het gemak hoe het ze dat is knap, je. zijn neer. Ja, eigenlijk is ze nog eerste vleugelhoer. En Een toch dikke 15 hoog. pakt ze die meters. Want dit is echt een van die vrouwen die toch zo sterk is dat hij heel vlug klimmen kan. Hè? Ja. Ja, dit is een topper. Jazeker, 15 meter 57 voor 15 meter zo'n 50. Dat ben meer afstand die bij haar passen. Ze kan natuurlijk nog volle verder, maar in deze fase en met dit waar is dit toch een hele acceptabele afstand. Hier op zijn kop zetten. En wat kan Fijke Stellingwerf bij de topklassers? Een mooie lange stok, dan belooft dat wat. Daar hebben we zin in. Fijke Stellingwerf. Fijke Stellingwerf van zien treden sprong. Hij zit op de stuit, zesde. Hoop is goed. Kan hij nog wat klimmen? Nee. De Nee, rest de maar stok gaat te vlug hoor. Dan kun je geen meters meer meidjes. Nee. stok. Zo lijkt het erop dat we toch die derde ronde in deze Frieske Philip competitie Wils Bouwen Westert bij de junioren wel een hele constante wedstrijd springen. 50-14, 50-37 en dan krijgt 50-59. Maar het brengt hem voorlopig net verder als vijfde plak. Wat doogt Wietse Nauta? Nee. Wietse Nauta die maakt goed genoegen nemen met 2 wiertsprongen en een tredje 40. Dus voor hem is dit net een goede wedstrijd Westjoerd. De Hussel. En dat betekent dus Sigrid Bokma. Zij Sigrid Bokma is klaar. staat bij de vrouwelijke kleer voor haar tredde sprong. Laatste sprong. Staat vierde met tredje Daar 06. zal ze niet tevreden mee zijn. Dus zij wil richting die 14 meter. En, Maar dat ik staat zei bij wel de- van zelfs haar klassement Kijk, graag daar op komt tijd tot in 14 Waderha. meter 70. Om in het volgende blok ook in de eerste klasse te hebben. Nou, daar lijkt het wel op. 14,79. Sigrid Bokma bij de dames, daar komt ze. Sigrid Bokma. Twijfelende aan. Kun je ze maar recht houden. Ze Dat doet ook. krijgt En vol kan hichten. 14 meter aantikken. Nou, get ik, nee, de 14 meter. Maakt wel een krater. Maar springt op de lijn. Ja, Mama, wat even nog was je als het genoeg is om Marije Rijtsma voorbij te liepen. meter is. Als de lijn goed leidt, dan zou dat kennen matten. Ja, nee, net niet hè. Dus wordt een hoge 13 meter notering voor Sigrid Bokma. In ieder geval verder dan haar 13.06. Het lintje loopt net helemaal toch goed. 14 meter 18 voor Sigrid Bokma. Die lijn ligt dus 14 meter 18 komt er achter de naam van Sigrid Bokma. En dan staat er mijn stip op 12 wielst. Daar de meesten die het krijgt wat opdroegen we hier nou toch weer binnen. Niet te maken. En ook Freer Kramer heeft zich afgemeld voor de laatste sprong. Ja. Ja, daar maak je geen vrienden mee bij Kamp Holland natuurlijk. Hè. Ja. Een bommetje Ja, voor het neemt er publiek. ook een kind mee hè, op dit tijdstip. Ja. Had al lang op bed moeten liggen. Wielst daar ik al Ja. een PMS kan haar aanmeld haar voor de treddensprong. Freer Kramer komt net meer in actie. Nee, zijn papa doet dat nooit aan. Dat betekent dat Jesper Demmer mag weer gaan springen als hij dat wil. En dat wil hij. En hier kijken we Rutger En ik Haastra. Isbrand Galeman net. En Rutger Haastra, die blijft dus op 18.08 staan, want hij gaat nou te wetter. Maar goed, heeft natuurlijk die achter. En staat er wel 2e mei in de juniorengroep. Een slechte sprong kunnen we daar zeker niet Maar van spreken. dat betekent dat Peter Faber, de man uit Aldenhoven, zeer waarschijnlijk hier de winst pakt. Met die prachtige 18.60, dat persoonlijk record. Kijken naar Anneke Broersma. Ja, Anneke zij Broersma staat van Lemelerveld leert voor de afdeling Burgum. Zij hebben nog een ronde te gaan. Zij Demmer. had 2 wiertsprongen achter de namen en zal nou dus echt een keer naar de jorenkant aan matten. Wil ze nog wat voor het klassement budgetten willen. En springen zij in één keer door, Kronius, of maken we eerst even deze ronde af? Wat vind jij? Ik denk dat het handig is om misschien toch even de ronde Anneke af te Broersma. maken van deze ronde. Die kijken naar Anneke Broersma. Ja, ze gaat in aanval op dit punt en komt in de buurt van die 14 meterlijnen. Dus die sluit haar wedstrijd toch nog wat positiever af. Nee, 2 wiertsprongen. Ja,
En daar is ze blij mee. Want Sigrid Bokma is met 14-18 natuurlijk nu de nummer 2. Het zou samen kennen dat ze misschien zelfs het podium nog opkomt. Ten koste van Marije Rijtsma. Maar dan maar even zien als ze verder is als die 82. Een centimeter verder dan Sigrid Bokma komt ze zelfs op plek 2. 14 jongetje. En dat betekent dat Anneke Broersma hier gewoon het tweede plakje neemt. Keurig. Ja. 2 wiersprong geen erom vooral, maar ze maken het helemaal goed met haar treddensprong. Het eerst wel voorlopig, want zij klimt naar het tweede plak bij de vrouwen. 1 centimeter verder als Sigrid Bokma. Nog een sprongetje gaan maken. Nou, dan komt de TC alweer aan. Die gaat nu zeggen, we doen nog een finale. Ik zie mensen al vertrekken met tassen en moeten ze allemaal weer terugkomen. Nee. Tizian Boosma, die gaat te wetter. Gaat dus te water. Nou, ik ben net een succesvolle wedstrijd van Tizian. Nee, 12:20, daar komt er hier net voor. En 2 wiersprongen. Nee, daar nog 1 junior die het op een lijstje het Riemer Durkrol, de man die het al verzekeren is minimaal van het brons, want hij had 1660 van de jongens achter zijn namen staan, maar hij zou nog klimmen stoppen kennen. we ook met deze wedstrijd. Dat is dus nu een feit, geen finale. In elk geval is besloten dat er wat er gebeurt met waar er in Joert geen finales meer valletjes zullen. Het is zaak dat iedereen zijn treddensprong nog krijgt en daarna gauw ophouden, want dan stoppen we. En daarna die finale, dat is, denk ik, krijg wat de volle van geworden. Het risico op meer buien is te groot daarvoor. En daar doe je net een plezier mee. Boukje de Boer is de ene laatste vrouw die in actie komt bij die topklasse. staat klaar. En Noteerde is krijgt 1290. naar de start toe. Je het nou krijgt weer weinig tijd. oer het wetter, maar Kon ietsje niet te vlug. doortrekken, deze start. Dus die kan geen Dus gooien naar het podium. Ik denk dat dit net niet verder zal zijn, al komt ze er. En dan kunnen we toch constateren dat we hier in de eerste klas treien vrouwen dik oer de 14 meter gaan. Krijgers van midden in de tweede klasse, dus het niveau is toch wat onrust. Het niveau van de vrouw is het die wel heeft, dacht ik. Nou, als de promotie-degradatieregeling West is, dan kunnen we daar een hele leuke groep krijgen, denk ik. Dat alles wat naar elkaar teruggroeit. Vooral dat de derde positie sowieso binnen is. Dus het brons is binnen, 16,60 meter. Maar ja, het kan natuurlijk nog hoger worden. Dan moet hij wel voorbij de 18 meter en een persoonlijk record springen. Een nieuw persoonlijk record springen. 68 deze keer voor Boukje de Boer, dus die 12 neemt ze maar in het klassement. En bij de junioren, daar zullen we wat Riemer Durk zien 1660 nog verbeteren kan. Het redden is er hoe dan ook. Maar zit er nog meer in? Dan maakt er oer de 18 meter 8. Mooie insprong. Riemer Durk Krol. Oeh, er zit een slipperkin. Nou, net een dat is jammer voor Riemer Durk. minnensprong, maar de stak ook niet. echt net maximaal. Nee, hij verbetert zichzelf net, verwacht Soms ik. sta je helemaal stil. Dan kunnen we in elk geval in de categorie junioren de eindstand opnemen. Daar is eerste one, Peter Faber uit Aldenhoven met 18,67. Mooi PR. Tweede plak is daarvoor Rutger Haanstra van het Heidenskip 18,08. En derde wordt Riemer Durk Krol van Heeg van 16,60. Bij de vrouwen is de eindstand nog net bekend, want daar komt nog in actie deze Tirza Bosma. Noteerde Alve 91 staat er mij op zo'n plak. Zij maakt verder als 14, 18 wil ze nog op het podium komen. Nou, daar is wel een iets wonderlijke van nodig natuurlijk. Hier komt Tirza Bosma bij de dames. Kan zij nog wat aan die top 3 veranderen? Ziet er net raar uit, hè? Ziet er net raar uit. Zij verbetert haarzelf wel onmerkelijk. Is dat geen 14 Ik hoop dat de ankels heel blijven. Het ziet er net heel soepel uit. Valt mij ook. Uitstekend gedaan. Genoeg het podium zult net wijzen, maar zij verbetert haar nog wel. En Jesper Demmer mogen gaan beginnen. En Wietse Steensma, die had zich al afgemeld voor een eventuele derde sprong. Dus die valt er tussenuit. Dus na Germ is meteen Michiel aan de beurt. Houdt zichzelf ook vast. Dan kunnen we daar de eindstand opsommen. Bij de vrouwen topklassers is de eerste prijs voor Marit van der Wal van het Heidenskip 15,57. Tweede plak
Op het nipperke Anneke Broersma van Lemelenveld, 14 jongetje. En dat is 1 centimeter verder als de nummertraaien Sigrid Bokma van Hilpen. Zij noteerde 14 18. Daarmee wordt dus Sigrid Bokma derde. Nou, netjes podium, mooi afstand gemiddeld, zeker voor dit waar. En dan kunnen we ook in de topklasse senioren een eindstand aan. Rutger Haastra tweede. Er zijn een aantal jongens net meer in actie komen voor hun treddensprong. Theo Hopma, Isbrand Galema en Freek Kramer zijn van we zijn Sabbatdag gewonnen. Geen blessurerisico's, wel ligt het hierbij. Daar gang de eerste prijs naar Isbrand Galema. Hij zijn eerste afstand van het seizoen 2023. Hij pakt hier de titel in het heidenskip. Tweede wordt er Freek Kramer met 1876. En tredde is Sietse Bokma van Hilpen. Hij leeft de 1830. Jesper Demmer in de oorlogsklasse van zijn treddensprong. Daar komt nog iets bij. Die hier strakjes 1575. Manon Koehoorn. Ook zij wil nog een sprong En bij de famkes zorgen we Manon Koehoorn. Had 11,83. Die staat op het stuit tredden bij de famkes. Maar die alweer 83. Wel weer even bekijken. Ja, die mag maar afwachten of dat genoeg is. Dan, bij de jongens, Germ Terpstra van Tjom. Inger Haastra aan de leiding. Kan die nog een keer vlammen? Dit jocht er wel mooi uit, hè? Met grote halen daar naar boven. Het is een atleetje in de dop. Die verbetert zelf al in dit hier. Die hier 1447 staan. Dus die op een vierde plakje in de tussen staan. 56 en dat plekje is die nu kwijt. Want hier gaat Germ volgens mij net overheen. En het zou samen kennen dat hij Douwe Het Abma meetapparaat zal het uitwijzen. voorbij is, maar die 1456. Verder is. Manon Koehoorn komt tot 12.07, verstevigt daarmee Bij de haar famkes derde positie. Kam Manon Koehoorn is correct Gerrit Terpstra, die komt tot op de derde 12.0 zoon. 10 meter En 76. daarmee staat ze stevig op het derde plak voorlopig. Hebben wij gelukkig goed gezien. Inger Haanstra gaat daar onder leiding met Trekje en Santje. En het tweede plak is op dit stuit in handen van Pietrix Westra met Trekje Olve. Hopelijk zijn sprong even recht zetten. Letterlijk door ook recht te gaan. Dan Germ Terpstra verbetert hem in die. Hij loopt nu 1476 en klimt ermee naar het derde plak bij de jongens. In het tussenstand. ligt daarmee tweede in de wedstrijd. Ja, en wat Paul kan Boer aan de leiding. Alwin Op de Vonk 16 meter 63. van Burgum? Maar eerst krijgen 2 we wierdsprongen achter de namen. Dan natuurlijk ook nog even iets laten zien. Nog geen afstand voor het klassement. Kan dat ook nog niet helemaal Die zal in elk geval droeg De worden. leidster in de wedstrijd, jazeker, Inger Haanstra. Zij gaat natuurlijk ook nog een sprong maken. En dan afwachten wat de rest En gaat Inger doen. Haanstra hier op de voorgrond, die Hoger verbetert haar gelanceerd net. met Wat het Alwin dat Vonk. volgens mij net Nou, niet. die pakt al een droeg En Alwin pakje, Vonk maar zet een afstand daar is neer. ik mee Had zijn. hij ook even nodig. Het is ook net makkelijk om na zo'n lange onderbreking alcohol en dan je helemaal weer op te laden. Zeker voor deze groep, hè, want die oren die hadden een hele traaie sprongen ronde hand. En dan maakt jou nog 1 keer. Ja, dat is zeker weer. Even Die opbouwende lijn die je dan normaal gesproken in de wedstrijd heeft, dan vaak uit. Een beetje uit het ritme, dus dan is het wel moeilijker om er. Dat heb ik in ieder geval. Nou, afwachten wat Ja. de rest gaat doen. Zou het 13-17 genoeg zijn? Of gaan toch een Berber, een Pietrik of een Hanneke, hebben die nog snode plannen? Dat moeten we dus nog even afwachten. Alwin Vonk komt nog Ja, tot het is 13 een wat wen voor u, want normaal sprutsen sluiten je aan met de topklasse en de finales. Maar de finales zijn er al uithellen, de topklassen zijn al klaar. 30. En de groep die het normaal sprutsen in de wedstrijd de eerste rondes werk je die binnen no pas maanden met hun treddensprong. Dat die alles te krijgen natuurlijk met de inschatting van het waar. Stukje verder. De organisatie wil graag dat alle lepers in elk geval 2 keer lepen komen, zodat de wedstrijd reglementair geldig weer. Nou, dat is slagen. En nu krijgt iedereen ook nog de mogelijkheid om een treddensprong te doen. Zij staan Een aantal mensen had er van afjongen, ook zij zal blij zijn met een derde sprong. maar een protoren willen natuurlijk nog graag bezieken om voor haar klassement nog wat metertjes te sprokkelen. Gaan maken.
En dus een leuke afstand. Biegelies, het is Berber de Vries En dat geldt ook voor van Monchem. Heeft wel een afstand, 11,98. 12 wietsprongen ontnota, dus die zal graag nog een keer terug naar de andere kant willen. En bij de junioren, nee, bij de jongens mag ik zeggen, daar had Wietse Steensma hem aanmeld. Bouke de Jong en Parga, De koprenner nog 16-23. bij 1529. Daarmee staat hij toch wel ver bovenaan. En dan kijken wat er erbij komt. Hier komt Berber de Vries. Berber de Vries. Die, Nou, had hij nou van een afstand nou en op de eerste batten inderdaad, zullen we naar Bouke de Jong en die redt het nou rolt net. naar de overkant. Dat was dan ook nog het... Stiert in die groep nog wel bovenaan, 1663. Van die dagen dat het gewoon niet lukt. Maar sluit al mij en wie het pak. Toch nog een afstand. En dan hebben we hier Te water voor Bouke de Jong. Jitse Posma. Jitse Probeert het ook Posma. maar. Is de insprong ook nog niet juf van het. Daar zal nog even getraind moeten worden. Nou, Rutger Haanstra. Die wedstrijd zit erop. 18-08 weer, dacht ik. Tweede plakje. Ja, toch wat voor klassementen bij vanzelf. Wat is die gevoel? Wie het moeilijk leert, Mjoerd? Nou, moeilijk weet ik net, maar het ziet mij goed net helemaal mooi. Eerste sprong mooi, minder loop en dan tweede sprong. Dan word ik goed en dan put 18 deel zetten en dan tweede sprong weer een minder loop. Dus ja, ik weet het net zo goed. Het is met hem maar met dealen. Acronisch. Ja, die concurrent Peter Faber, die is kijk geweldig uit de slof, hè, met zijn dikke PR. Ja, geweldig. Ik mooi op de scène. Die heeft net een goede dag en die vliegt eerst door de zandje en dan put door de voor 18 en heel. Dat, ja, mooi. Dat motiveert ik weer. Dat is altijd mooi. Ja, het is voor het publiek een beetje een vreemde wedstrijd, voor u zeker, maar voor je misschien nog wel meer, hè? Een beetje frisse, buiig, pauzes. Ook blij met die Ja. sprong, want geen- Ja, je hebt zijn lauwe roos natuurlijk, maar ja, ja, wat doe je erom? Hè? Ik ben blij dat we 2 sprongdeel zetten, hè. Wordt dan helemaal niks. Dus. Nou, kies in elk geval nog een 18 meter bieskreeuwen en dan oren keer maar weer verder, hè? Precies, dus ja. En Hebben we na maar deze even klassement soms. sprongen, deze laatste ronde, dan gaan we ook... Succes over de week. Ik heb het al een paar keer gezegd, de prijsuitreiking. Wie Rutger Haanstra, let we net 4 had nog steeds de Frieske trui stevig om zijn schouders bij de junioren, maar Joet moest hij genoegen nemen met een tweede plak. Draaien polsen staan er klaar voor de sconsen. Zijn we benaaien. Wat dadelijk als eerste in actie komt, En de huldiging, zeg maar, alleen dan zonder de volkslied sjogge Jarno Hoekstra. en kransen. Daar in de oorlogsklasse. Jan Hoekstra, wat gaat hij doen in zijn laatste sprong? Komt daar nog En wel, die top pakt nog 3 wel wat notering, metertjes. voor Jarno. Hij hier 2 weer sprong en kan nou in ieder geval wat biskreeuwen in het klassement, maar 15-18. Zou nog kunnen. Super Jarno, is net. dat hij daar net Nee, nog aan nog net nee. Daar komt Pietrix Westra voor haar laatste sprong. Die sprong Pietrix is Westra goed. is Krijgt wel de een tijd dame op de die kleur. nog even Gaat nog het een klassement aan er de allemaal kleur? weer Gaat ze ken. daar voorbij? Nou, Zij hier trekt toch je een nog goed dat we alve nog even een steen. plakje neer hebben gelegd. En als ze verder Ik is, denk dat ik het durf correct maar net genoeg is om Nee, dat dacht ik niet, nee. hoe die tredje Santje van Inger Haanstra heen te komen. 15:43 voor Janne Hoekstra. Maar Oeh, die dit is gaat jammer. inderdaad daarmee zeker verder dan Nick Vaassen. En is hij de nieuwe nummer 3. Jelmer de Jong, die gaat hier te water. Jammer de Daar Jong. gaan we even kijken naar. Nou ja, goed, die had toch al een hele goede jongen, hè, want hij liep voor het eerst verder als 1488, namelijk 1489, een nieuw persoonlijk record. En daarmee staat hij voorlopig nog altijd op een tweede plak. En Wie de jongens. 20 voor Pietrix Westra. Oh. Ja, zie je wel. Gaat ze toch Pietrix 3 centimeter Westra verder dan Inger Haans. pakt toch de leiding met die sprong niet correct. Tredje 20. En dat is 3 centimeter verder als Inger Haanstra. Je ziet dat, hè? Je denkt van, Ik oh, had het idee dat die lijn daar net helemaal. helemaal op het baltje, Want net als er helemaal iemand light is op die het daar plak van waar het jet te dan is lezen. dat Hanneke Wester. Ik ben al een peker in de war. Ja, het lijntje loopt ik niet helemaal correct, want Daar gaan ze daar de overheen. Marije randde er krijg bovenop en die hier wil Dus we zijn nog niet 14. uitgesprongen daar. Sowieso zit Oh nee, treedje 82. Nou ja. die meisjes die... Nou ja, dat is ook een indicatielijn, maar nou, wij zijn er een beetje voor in de war. Rekken. Pietrix Westra dus, de nieuwe lijster bij de Famkes. Steeds met 15. Daar nog 2 deelnemers, Hanneke Wester en Hilde van der Wij. Ja, en dat kan Douwe Appa natuurlijk. En wij sjoggen
Zeker als die... Nee, Jos Bethlehem. Dus we gaan kijken. Kan die nog wat uit deze wedstrijd helpen? Nou, zit er net meer in deze tredersprong. Hij blijft stekken op 392 en dat is het 5e plak in deze groep. Dan Douwe Abma. Die wil nog wel even wat chillen. Douwe Abma. Kan die nog wat bezutten? Houdt hem wel recht, Zit er netjes in. dan Maar krijg ik je ben inderdaad bang dat net er wat niet te weer vlug hem naar de stil. andere kant Zo is waait. het natuurlijk elke keer wat. Goed, ik kijk weer naar Hanneke Westert. En kan zij daar dan nog richting... Die mengt haar echt nog weer in dat geweld. Hier 2 wiertsprongen. Had nou in elk geval een afstand. Maar die 1207 van Manu Koehoorn, die is er wel voorbij. Maar het zou best eens kennen dat ze hier op de valreep toch nog op het podium lept. Het is even een aanwaartsje. Dan moet ze verder als 12-0 van Manu Koehoorn. Nou, dat zit er denk ik wel in. 1421 voor Douwe Abma. En valt daarmee dus net buiten de prijzen. Op plek 4, Aysjan Jongsma. Hij sluit daar de rij en van de sprong te gaan. En zo komen we toch starig gewoon bij de eind van deze wedstrijd. Want we zijn er bij de allerlaatste sprongen. Ja. Er komt nog 1 famke in actie. Nog 1 jonkje en nog Pietrix. 1 oergangsklosser. De technische commissie had besloten dat er Joert geen finales leert worden zullen. Daarvoor is de wedstrijd te lang onder Brussel geweest en is de kans op buien te groot. In één keer voorbij die 1320 van Pietrix Westra, omdat iedereen En dan beter gaat springen. eindigt Hanneke Westert op tretjen. En dan is ze maar correct achter Inger Haastra en Pietrix Westra. Maar wel treden. Laat Nou ja. al dichtbuiken hoor, bij de famkes. Spannend. Volkert Velstra, Echt een leuke groep denk ik dit hier. 2 keer te waarde. Dat moet natuurlijk nog even anders. En ook daar dus de 3e plek ligt. Aysjan Jongsma is de laatste die bij de jongens in actie komt. Zit goed in de Aysjan Jongsma, kan die er nog wat uit persen? Nee, dat gaat denk ik niet Nou, lukken. er kan geen onval doen op het podium. 76 van Ik denk voor hem wel een mooie sprong voor een klassement. Dat denk ik ook. Hij hier 12,69 steen. Volkert Velstra en die gaat inderdaad Volkert nu wel Velstra, aan de die- overkant. En hoe? Voorbij de 16 meter. Hier En 2 daarmee wiertsprongen. pakt hij hier dan Steen nog maar even, pakt nou het tweede een 16 meter mee voor het klassement. Dus echt, hij kan nog enigszins tevreden aan zijn hoes. Gaat eerst Hij met zit hem nou op 12e plak. Maar dan had er het helemaal nog knap dingen. Zeker. Hier komt Hilde van der Wij. Hilde van der Wij, nee, die redt het krek net. En dan is echt de We hebben nog categorie famkeskleer. fasen en dan Kennen we melden dat er woen had. Pietrix Westra in haar laatste sprong, tredje 20. Vlak voor Inger Haanstra, tredje Sontje. En daar weer vlak achter de nummer 3 Hanneke Westert van Snits, tredje. dus dat betekent dat, Bij de jongens hebben we ook een einstaan. Daar is het eerste prijs voor Wietse Steensma, 15,29. Tweede wordt er Jelmer de Jong van Tjom, met 14,89 een PR. En de derde prijs is daar voor Germ Tersma van Tjom, en Sietse, met 14,76. Bouke, Volkert en Jesper. Tenzij Niek Vazen nog snode plannen heeft. 16 meter en 100 centimeter kunnen we noteren voor Volkert Velstra in de oergangsklasse. En die klimt daarmee naar het tweede plak in die groep. Nick Vaassen, om hem de eer om de laatste sprong hier in het heidenschip te maken. In een wedstrijd die last hier van redelijk stevige wind, skeef van voren, die het een paar keer onder brutsen is, toch wetter, toch rijnbuien. Waar het niveau misschien net super heeg weer, maar we hebben wel een paar hele mooie uitzitters zien mogen. Als je de jongen even waarom helst wees Broekstraat, hij is van mediaal sprong, maar als je de wedstrijd even voor de geest helst, wat is die het meeste bibelen van Joet? Nou, sowieso die sprong van Peter en van Ibron. Peter Faber bij de junioren, Ja, en 18,60. ja, die gewoon een keurige sprong. En ik mooi voor die jongen. Hè. Die houdt het zijn best. Dus ja, ik ben blij voor hem.
En Isbrand Galema vanzelfs die in de topklasse met een prachtige stijl mij uitsprong oer de 20 meter wapperde 20-23 en daarmee dik eerste is hier in het heidenschip. Dat win wel gewoon hechtepunten. Nick Vaassen sluit hier het lepersbal met zijn treddensprong. Nog even en die maakt er nog een sprong van. Nou, hij hier staan 15-18. Hij komt net in onmerk van een podiumplak, denk ik zo. Nee. Denk ik ook net. Aan de overgangsklasse. Nou, mijn derde winnaar is ook bekend. Echter wel. Dus die gaan wij zo wel even uitdelen. En dat betekent dat we hier in het heidenskip Staat alweer klaar om de tasjes tak aan binnen te gaan doen. aan de prijsuitreiking dadelijk. In deze coronatijd is de afspraak dat de prijzen vlot na jaren van de wedstrijd uitgedeeld worden in het Zandbed en dat het publiek vriendelijk doch dringend verzacht wordt zo gauw mogelijk het terrein te verlaten. Het had ons te meisje met voorzorgsmaatregelen. We willen vanzelfs geen virus hier in deze provincie, net onder de sporters, net onder het publiek en daarom is het nog wat keel om de wedstrijd heen. Maar je gaat in elk geval de beelden zien kennen. De hele wedstrijd is waarom te zien bij Omroep Friesland in zijn geheel. Ga naar de website, klik op het artikel over het vierleven in het heidenskip en dan ken je vanaf de eerste minuut tot en met het eind de hele wedstrijd op je gemak nog eens waarom zien. Wij sluiten hier al in het heidenskip. Wisse Broekstra, wie mijn co-commentator Joert, hartelijk dank. Ik hoop dat we die aanst gauw weer in de eerste klas zijn, maar dat zit wel goed denk ik. Hè? Ja, dat zit ook goed, dacht ik. Nog 12 wedstrijden te gaan, dan hebben wij het eerste promotie-degradatiemoment en wordt de topklasse onvuld met de sterksten uit de tweede klasse. Daar zullen bij zitten Wisse Broekstra, Bart Helmholt, Anne Galema, Age Hulder. En zo neem ik nog samen een paar, want ik bied de vrouwje binnen Maureen Poys, Tessa Kramer, Anje Bergsma, Anna Kramer. Dus wij binnen op de goede wij met de vierlipsport. Joert wie het even een zutterige wedstrijd, maar de eerstvolgende wedstrijd die is alweer in Weensum, 10 jongen, tweede klasse, Wensde jongen, eerste klasse. Volg je de omroep en Jo Bluwe volslijn op een hechte. Voor Joert, bedankt voor het zien en graag een andere keer.